Goedemiddag en welkom vanuit de Lemsterbij. Nog 4 finales en er zijn nog 6 kampioenskandidaten oer. En hoe zit het dan met de spanning? Dat vreeg ik aan de analist van Joert, Jeroen de Vos, tweevoudig kampioen bij de IFKS. Welkom. Dank je. Ja, hoe zou het wezen nou bij die zenuwen bij de kampioenskandidaten? Ja, dat weet ik niet. Het verschilt per persoon. Je hoort mensen die moeten nog steeds na 20 jaar elke wedstrijd overgeven. Ik heb er zelf nooit last van gehad. Maar het kan heel erg aanwezig zijn en kan ook daarmee parten spelen in de keuzes die je maakt. In zo'n wedstrijd moet je heel veel keuzes maken. En als je dan spanning hebt, dan kan het ook zijn dat je niet de juiste keuzes maakt. Dus het is echt wel belangrijk om dat onder de hand te houden, zeg maar. Ja, en altijd gewoon dezelfde dingen dwamblowen, de eigen rituelen? We hadden wel gewoon een ritueel. We hadden gewoon een planningje wel. Van, nou, dan eten we, dan gaan we even het schip optuigen. Dan beslissen we of we wat gewicht erin doen. Of de verstaging nog even wat verstellen. En de fok erop. Dan gooien we los. Tot dan zeilen we in. En zoveel minuten voor de start liggen we ook bij de lijn te kijken. Ja, maar toch kan ik me wel voorstellen, Jeroen, van Geende het kampioenschap in het begin. Dat heb ik geleerd van Geerle Tadema. Net te volle naar het klassementje. Slag voor slag, wedstrijd voor wedstrijd, dooi voor dooi. Maar ja, we komen nu toch echt in de slotfase, in de eindfase van het kampioenschap. Dan neemt die spanning toch wel meer taak, en ik moet je intinken. Ja, nou ja, kijk, over het klassement. Elke dag moet je niet naar het klassement kijken, maar wel bedenken dat je een klassement zeilt. Je zeilt niet 1 wedstrijd, je zeilt een hele serie. Dus er zijn situaties waarin je gewoon niet, vind ik, volle bak risico moet nemen om 1 plekje te winnen. En als het niet lukt, verlies je er 10. Dat is een ongelijke verhouding. Toch zijn er altijd mensen die dat doen en dat is zonde. Want dan, als ze het plekje pakken, hartstikke mooi. Maar als ze het niet pakken, dan moet je een rondje draaien. En dan ga je er 10 achteruit, bij wijze van spreken. Ja, welke skippers hier hebben we daar een handje van? Om misschien te nou en dan te volle risico's te nemen? Ja, dat weet ik niet zo. Ik vind bijvoorbeeld een Willem Zwager, die zeilt super aanvallend. Dat is een risico in de zin van waar ze te wint en zo. En dat is hartstikke mooi. Dat vind ik ook mooi. Maar je moet ook wel bij jou het schip blijven wat jij voorbij wil. Als die de goede kant op zeilt, dan moet je niet een andere kant op gaan zeilen. Je moet er gewoon bij blijven tot hij een druk zetten, tot hij een foutje maakt. En dan doe je je dingetje, weet je wel. De omstandigheden, de waarsomstandigheden. Het leek het mij ideaal voor een heerlijke wedstrijd. Ja, super. Ja, westenwind hier op Lemmer, dat is ideaal. Kijk, als je vanuit de wal komt, dan draait het als een malle. En dat is ook leuk op zich, maar het is een mooi windje, 4'tje. Hele kleine vlaagjes, dus hartstikke mooie zeilerij. Ja, laten we er maar bij hellen, jongens. Jan Jokman. Jan, hoe komt het met de wien? Na een verplichte rustdag van Juster kunnen de vrienden en de vriendinnen van het scootjesiel weer een mooie dag bezorgen. Want er staat een mooie krachtige wind. Een west-fjouwer, maar uitzitters in 5 richting de 20 knopen. Ja, en Sintje er vanmiddag mooi bij. En dat is aan 20 graden. Prachtig voor alle evenementen. En ik de hoorevenementen. Nou ja, zeg Geervetjen, we kunnen wel stellen, het is weer een bobberslag. Voor het scootjesiel, voor de Freulen en voor de Hienstersport in Boetenpost. Ja, dat zei Jan Jongman hoe het waren. En ja, Jeroen, de pakste verrekijker er nog even bij. Ja, even afkijken dan. Wat valt hier op? Want ja, volle reef, zonder reef, wat is verstandig? Het zit op het randje, denk ik. Als je de schepen ziet zeilen, ze kunnen het prima afschouwen. Ik zie wat schepen met een rif varen. Sommige varen misschien wel met een harde windtuigje dat ietsje kleiner is. Ja, het is prima af te zeilen. Maar waar zien jullie er maar een reef? Ik zeg misschien Ljouwert of Ljouwert het voltuig, hè? Ik ben het alweer vergeten. De Heerenveen leek vol tuig te zeilen. Lemmer. Staveren zag ik voor mij met een klein rifje zeilen. Ja, het is gewoon wat de boot nodig heeft. Weet je wel? Die schepen verschillen ook. Kijk, als jij een breed schip hebt, zoals Leeuwarden, dan kan je veel meer wind verzetten dan een smaller schip. Dus dan hoef je niet te reven. Daar zit een verschil in. Een Sneek bijvoorbeeld, daar waren helaas niet mee. Maar dat is een smal scheepje. Die zullen eerder moeten reven. Oer Ljouwert sprutsen. Ljouwert begon dit kampioenschap met de oude zwitten. Toen zeiden ze van die voldogen net op het smelle wetter. Die zetten we erop bij Terhen, op het grutte wetter, op een Snitsemar. Gaan ze die het voldocht net. En wat hebben ze nou die? Ze hebben er weer afhellen, de nieuwe zwitten. En ze hebben weer de oude zwitten erop zet. Jeroen, wat zei hij dat? Ja, dat ze het niet goed onderzocht hebben van tevoren. Kijk, als er iets heel vervelend is, dan is het voor het hoofd in zo'n competitie, is dat je je zorgen moet gaan maken of vragen gaan maken over je materiaal.
Dat moet je al weten. Je weet wanneer welke fok erop moet. Je weet wat je dan doet met je verstaring, de trim van het schip. Zo ook zwaarden. Kijk, ze hebben die zwaarden. Ik ben wat in contact geweest met die jongen die de dingen mede heeft getekend. Maar daar is ongelooflijk veel tijd in gestoken. Maar ja, dat moet je op het water ook doen, denk ik. En ik weet niet of ze dat gedaan hebben. Maar als ze dat tijdens het kampioenschap die dingen eraf gooien, zegt het mij dat dat niet goed gedaan is nog. Ja, dan ben ik bezig die zeggen van een zwut is maar een zwut. Maar dit schijnt een supersonische zwutten te wezen. Ja. Zo gewoon die gezicht dat de twijfels binnen. Het feit dat ze eraf doen zegt iets anders. en dat is natuurlijk heel jammer. Wat ik zeg, dat werkt helemaal niet goed. Want die jongens die gaan hier nu zeilen. En die zitten, we zitten weer met onze oude zwaarden, weet je wel. We staan 1-0 achter. En dat moet je ook gewoon weer, we hadden het over zeenieuwen. Dat moeten ze wel even parkeren en gewoon volle bak gaan varen. En niet meer aan die zwaarden denken. Goed zo. Dan de route. Zullen we eerst even naar de wedstrijdleider. Dat is Wiebe Kupers. Bouke Kupers, maar ik zei ze. Bouke Kupers, hij is de wedstrijdleider hier op de Lemsterbaai. En hij vertelt welke route erin loopt. Wij tanken op dit moment maar in westelijke Wien een mooi lang cruiserak in de lengterichting van de baai. Een boppentonnen met een spreader en beneden een gate. Een op- en delbaan. Mooi een keuze onderin of je het bakbord om of stuurbord omgaan dus. Ja, de wien die is beter als de oude dagen. Treien, fjouwer, wat verwacht je? Ja, het is een beetje minder. Juster weer dus wat te volle. En men je toen wel aardig wien. Maar het is een heerlijke fjouwer. Maar soms even naar de 5. Nou, dat is prima. Als ik het zielwaar uitkiezen mocht, dan zou ik het zak kiezen. Dat zei de wedstrijdleider Bouke Kupers. Ja, een op- en delbaan, maar een gate. Ja, dat is eigenlijk nog altijd de mooiste baan die erin lezen kan, hè? Vind ik wel. Ja, absoluut. Dus de baan die aan de wind kan je aanvallen en voor de wind kan je ook aanvallen. En dat is prachtig. En mooi zicht als je hier voor het publiek hier op het stroom. Ja, prachtig. Ja, kijk, het mooie is ook, die gate ligt dan onderin. Niet bij het strand, ietsje meer weg. Maar daar moeten de schepen een keuze maken. Gaan we naar de linkerkant van de baan, gaan we naar de rechterkant van de baan. Daar kan je dus ook aanvallen. Ja, dat is hartstikke leuk. Goed, zullen we even naar het klassement zien, jongens? Want het klassement, ik zei het niet, kijk al Jeroen, het zit al hier heel deun op elkaar. De nummer 1 in het algemeen klassement, dat is vanzelfs Siebren van ter Wisga. Hij is de skipper van het scootje van Jennewoord. Tretjen.3, dan Jereveen, de Galacticos, het Dreamteam, maar Tretjen,8. Dan de Jouwer, 14,8, zit al hier heel dicht bij elkaar. Dan de Lemmer. Mooi debutant Jasper Visser op het 4e plak. Dan de regerend kampioen. Hij had er 8. Hij wil heel graag naar de Jochenta. Ken het nog. Het Gruise scootje met Douwe Visser. 20,9. En dan Ljouwert met de oude Zweden. 21 punten. En dan nog Akkerem. Mooi 26 punten. Maar de nummer 1 onder bij nummer 6. Het verschil is zo'n punt zo'n. Mooi. Lekker dicht bij elkaar. Ja, nog 4 wedstrijden. Dus ja, er kan van alles gebeuren nog. Maar wordt het dan één grote afvalrace, Asen? Want ja, elke dag is er wel één die het afvalt, die chin valt. Ja, maar omdat het zo dicht bij elkaar zit. Je kan nu die tegenvaller hebben, maar ook de laatste wedstrijd. Dus ze moeten gewoon elke dag goed zeilen. Elke dag een beetje naar elkaar kijken, maar gewoon, ze moeten een goede pot neerzetten, elke dag. Ja, want ik zeg echt wel, er is een tweedeling in het klassement. Dan noemen ze één tot en bij size en de rest. Zeg maar, dan komt het de IFKS, de A-klasse en de B-klasse. De bopperste size is de A-klasse en de rest is dan de B-klasse. Van, als je nou in de A-klasse zit bij de SKS en je hebt een keer een minder dan is een 6e plak is dus eigenlijk een minder dag. Dat is een slechte dag, ja. Dat zie je ook aan die ene Woude. Een slechtste wedstrijd is een 7. En dat is hartstikke goed. Als ze dat vol kunnen houden, dan... kijk, Heerenveen de slechtste wedstrijd een 13. Op heel ander water, dus ik ga ervan uit dat lopen ze hier niet meer zo op. Maar, die kunnen haar niks meer permitteren. Datzelfde geldt echt van Ljouwert. Ja, en dat is dus wat je mee moet nemen in je wedstrijd met de beslissingen die je neemt. Als ze bij een boei uitkomen en er is een discussie, mogen er wel tussen of niet. Of met een bakbord stuurbord van, er ligt een stuurbord, komen we nog voor langs. Wees voorzichtig met risico nemen, want als je het oploopt, dan kan je niet meer oplopen. Nee. Als je de slechtste wedstrijd heel laag is, dan kan je nog eens een risico nemen. Dat moeten hun dus niet te veel gaan doen. Ja, protesten, want die hebben eigenlijk nog niet zo heel erg vaak jongen. Maar die kennen aan zijn terugslag, Jan. En ik denk nou volstaan gewoon dat de skippers steeds hebben dan door het mes in de bek. Ja, dat mag ook wel eens, vind ik. Kijk, daar ben ik altijd voorstander van geweest, ook binnen de IFK's. Je bent met voetballen, met zeilen ben je eigen scheidsrechter. Met voetballen ja niet. En dat moet je dat ook doen, weet je wel. Anders heb je geen eerlijke zeilerij. En je kan wel zeggen, ja, wisseljeeld en al dat soort dingen, prima. Maar je moet elkaar ook gewoon aan de regels houden. Met mensen zeg je niet, dus smijt je elkaar ook van het bord af. En dat moeten ze hier ook doen. Gewoon eerlijk zeilen.
Want zeilen, dat is techniek, kracht, kennis, maar ook tactiek. En als je elkaar niet aan de regels houdt, dan kan je dat tactiekverhaal, dat is niks meer waard. Want tactiek is er juist op uit om iemand in een positie te zetten dat jij voorrang hebt. En dan ben je baas. Als je dan zegt, ja laat maar gaan, maar waarvoor ben je dan een heel jaar lang aan het trainen? Ik ben het helemaal maar niet eens. En dan zei ze van ja, de eerste weken dan moeten we nog een beetje krediet bij elkaar opbouwen. Hè, want we zijn nog maar in de eerste weken. En in de tweede helft doen we dat vol. Maar daar bestaat het dus net maar eens. Nee, je moet gewoon krediet opbouwen door sportief te zeilen. En als je iemand protesteert voor een volkomen terechte situatie, dat hoort er gewoon bij. Het is niet leuk, er is niks aan. Misschien moeten ze hier ook maar een umpire wat water zetten. En dan kan het ook direct opgelost worden. En dat neemt dan heel veel gedoe weg. Dan neem je het in ieder geval niet mee naar de wal. Maar ik vind het hoort bij het zeilen. En als je het niet doet, dan gaat zeilen op heel veel aspecten die ik net al noemde. En een stukje tactiek, dat gooi je weg op het moment dat je alles maar laat gebeuren. En dat vind ik wel zonde. Ja. Op waar zegt nou Joet die yield? Waar is nou, ja, waar is dit typisch Lemsterwaar? Is Jasper Visser in het vaardeal? Of is het Ljouwert misschien wel? Ze kennen het water hier wel. Ik het mij toch wel, ja. Hoe de wind nu staat, is het heel stabiel. Voorzichtig, daarmee geen gekke dingen. Maar het waait wel lekker. Dus de schepen die het met harde wind goed doen, die hebben hier de beste potentie. Het Jouwste scootje. Leeuwarden. Jereveen. Ja, die zullen het hier goed moeten kunnen doen. Ze moeten eerst maar eens goed uit de start komen. Maar dat zijn de schepen met power. Brede schepen. Zuidwesthoeken, die is wat zwaarder. Die zag ik net ook, die liepen heel goed. Ja, dat is wel opvallend, hè, de Zuidwesthoeken. Want ja, die zit daar net bij de bopperste helte eigenlijk. Hè, net bij de bopperste zoon. Maar die kind toch net, die zielen eigenlijk hield hij het wel redelijk mooi. Die schuit, die doet het wel. Ja, ze moet hem de goede kant... Wat alleen op de goede kant op sturen. Nou ja, dat is makkelijk gezegd, maar het komt op neer. Dat is dus het stukje tactiek in het zeilen. Dat is leuk. Maar het waait, het is gewoon een goede wind. En dan krijg je gewoon een mooie wedstrijd. Zeker met een op- en neerbaan. Er zitten zoveel kansen in. Dat is hartstikke leuk. Wat opvallend is, Jeroen, de regerend kampioen. 8-vorig kampioen, Douwe Visser van Grauw. Die zit er net heel tijd net goed bij de start. Ja, klopt. Ja. Dat viel mij ook op. Ze varen hard. Ze maken goede tactische beslissingen. Goede boelronding waar ze mooi uitkomen en heel veel schepen pakken. Dus ze varen iedere keer weer naar voren. Maar de start zijn niet goed. Hoe kan dat dan? Weet ik niet. Ze hadden op Ter Herne hadden ze 2 hele goede starts. Maar dit was een terugroep. En de laatste start die ze deden, die was niet goed. En hoe ik het zag, ze hadden een paar keer dat ze dicht in de buurt zaten van andere schepen. En dan kwamen ze niet goed uit. Er was een keer dat ze met Lemmer, die allebei op stuurboord, Lemmer draaide in. En Gauw ging meedraaien. Maar dan kwam vervolgens onder Lemmer uit. Ja, dat hoeft niet. En ook een keer met Drachten die onder ze overstag ging. En ze plakten eigenlijk op elkaar. Ja, dan kom je ook niet weg, weet je wel. Dat zijn moeilijke situaties. Maar is dan de rest beter worden? Want is Grauw gelijk blijven en de rest is beter worden? Of is Grauw minder worden? Ik denk dat je haast kan zeggen dat de rest beter geworden is. En Grauw misschien gelijk gebleven is, weet ik niet. Kijk, de afgelopen kampioenschappen die ze gewoon glorieus gewonnen hebben, waren ze gewoon ook bij de start ongrijpbaar. En als we nu zo zien dat ze hier lekker wegkomen bij de start, dan zie je ze ook niet meer terug. Nee, maar het lijkt wel dat de rest echt minder respect heeft voor Douwe Visser van Grauw. Ze sjoggen misschien ook wel dat ze een beetje kwetsbaar binnen. En ze klappen er gewoon op. Ja, ik hoop dat ze respect voor hem hebben als zeiler. Want hij doet het hartstikke goed met zijn ploeg. Maar je moet geen respect voor hem hebben in de zin van... dit is mijn plekje, wegwezen. Zo moet je zeilen, weet je wel. En dat gebeurt misschien. Ik kan niet in het hoofd kijken van die andere schippers. Maar dat zou wel mooi zijn als dat het mechanisme is. Want ja, je moet gewoon vechten voor je plekje. Dat is de start. Als jij niet daar gaat liggen en zegt dit is mijn plek en daarop stuurt en trimt, dan komt er iemand anders en die vreet hem voor je weg. Ja, wie is toch een goede starter? Vreeg ik een 12-vorig kampioen, natuurlijk wie is toch een goede starter. We hebben jaren gehad dat we niet goed starten, helemaal niet goed. En we hebben jaren gehad dat we daar, en er was ook wel een schakel omzetten van knop omzetten van we moeten daar wat feller in gaan en wat gewoon meer risico nemen. En dat betaalde toen wel uit, ja. Dus wel risico nemen bij de start. Gewoon misschien tijdens de wedstrijd, om in je plek net al te volle risico nemen. Maar gewoon bij de start, dan kan het wel. Ja, je moet echt helemaal aanstaan. Kijk, een start die begint eigenlijk al 10 minuten voor de start. Dat je moet positioneren. Zeker met die harde wind. Je gaat niet iedere keer maar weer overstag grijpen. Je moet bij iedere manoeuvre in de gaten houden van hoe kom ik uit. En ik wil nu daarheen. Komt er niet iemand aan die
mijn plannetje daarin bedreigt. Weet je wel? Dat moet je continu in de gaten houden. Soms, de start wordt wel eens dan te relaxed aangegaan. Maar ieder moment, daar in die 10 minuten, die kan je start verprutsen. Want als op een gegeven moment iemand basis over wat jij kan doen nog qua sturen, ja, dan kan je niet meer je plekje vinden. Ik jij er trouwens niet krijgt het 10 minuten Scott. Dus voor 10 minuten dan gaan we los. Ik ga nog 2 vragen aan jij. Dan was waar wint het Juwet? Heerenveen. Heerenveen. En waar van de topfavorieten jacket er Juwet al? Geen één. Geen één. Nee. Alles kind nog. Ja, precies. Ja? Ja, alles kan nog. Ja, zeker. Er zijn nog 4 wedstrijden. Dus, en er zitten Eenewoude en Jouren, die hebben 7 als slechtste wedstrijd. Dus die kunnen ze ook nog wat permitteren. Maar Heerenveen, Ljouwert, zeker net. Nee. Goed zo. Wij motjes op voor een hele spannende wedstrijd hier op de Leemsterbaai. Dankjewel Jeroen. Het is trouwens, mocht je van Keertsen horen, er is natuurlijk ook de Keertserij op Wommels, de Frullenpartij. Die kun je gewoon zien op de Omroep-app en die is dan is daar alles te volgen via de stream. Dus wil je het Keertsen zien, de Boespartij in Wommels, die kun je volgen via de Omroep-app en ook via de stream. Wij zullen hier aan zijn los met het scootje wedstrijd nummer 1 op de Leemsterbaai. We gaan er even uit voor de reclame. Ontaast. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Raaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Ja, heegt niet voor een PK-upgrade. Dus hup, naar Outboard Occasions in Oortrup. Daar vindt stoerzend nijen en jongbroek te boetenboordmotoren op variet. Outboard Occasions in Oortrup. Je hebt een huis aan het water en wilt dit verkopen. Dan zoek je een makelaar die wonen aan water op waarde weet te schatten. En dat binnen wij, de experts, van wonenaanwater.nl. De keeper van din hoes had u al voen. Nou dan nog. Wonenaanwater.nl. Welkom. Welkom in mijn holle. Een holle vol oortinkers. De meesten had ik 60 jaar lang van me houden, wachtend op de stap in het licht. Misschien is het net te laat om het nog eens te dealen. Ja, misschien mag ik het eens dealen. Maar die. 2 minuten voor aanvang. Oh, wat een klapper. We zullen wat nice doen. Op alle wedstrijddagen van het SKS-kampioenschap komen wij met de Omroep Friesland Scootje podcast. En de meesten die zeggen nou al. Oh, wat een klapper. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Raaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Welkom vanuit de Lemmer, welkom waarom hier op de Leemsterbaai. Nog een minuut of 6, een dikke 4 minuten, dan gaan we hier los. Maar de zondewedstrijd van het SKS-kampioenschap. Wij kijken gauw oer naar uw commentatoren Geertje de Vries en Ilke Dijkstra. Ja, een hele goeie middag. Ik hier uit de buk van de Neptunuswaai. Dat Ilke en ik weer klaar zitten voor het commentaar bij deze wedstrijd in de Leemsterbaai. Ja, ik weet net hoe het met die is, Ilke, maar ik heb er een beetje spanning bij. Want het is zo spannend in het klassement. En we hebben alle keer wel wat het gevoel dat deze wedstrijden op een Lemmer wel eens heel bepalend wezen kunnen. Ja, wees. En waar we in je meer. Hè? Morgen hebben we een extra wedstrijd. Dus de oorswien er nog 3 wedstrijden te gaan, dan nog 4. Dus dat jouwt een heel soort kansen. Maar 3 wedstrijden in de Leemsterbaai, ja, dan kan er een heel soort barren. Ondertussen zorgen we de skippen al hier op een deel varen en zich
positioneren voor de start. Dat begint al op 5 minuten. Op 10 minuten is al, maar 4 minuten moet je al echt je plan kleren. Je schurkt naar de oorskoetjes van waar komt het gat, waar valt het gat. En dan wacht je even op het 4 minuten schat. Nou, die werkt het ik mooi muizerig geertje. Wat, ja, ik ben zenuwachtig. Ja. Ik weet niet wat het is. Ja, ik weet wel wat het is. Het is gewoon een prachtig kampioenschap. Het is een heel mooi kampioenschap, want we hebben ontnota de laatste 3 hier hield het mooi maken dat de kampioen of de eerste dag of de tweede dag op een lemmer al bekend waren. Nou, en de verwachting is nou toch echt wel dat die kampioen pas vreed op een snitse maar bekend worden zal. Ja, in 22 wie Albert Visser hier nog kampioen. De Lemster skipper, dit doe ik glorieus zegevierde. Het weer de mooiste dag uit zijn leven, denk ik zo ongeveer. Zo'n Jasper zit nou aan het helmhout. En we weten ik al een keer dat in 23 en 24 het Douwvissen van Grauw weer dit kampioen was. In 23 al op de Waanzie en in 24 op de Tongezie. Ja, en Douw Visser, je hebt nou ik nog altijd bij dat richtje van kanshavers stiert op het 5e plak met 1 dag-oefening en 9,9 punten. Maar een zoon als minste wedstrijd kan hem nog wat permitteren, maar ik net al te volle, want we hebben krijgt al jet wat Jeroen de Vos ik zei van ja, eigenlijk moet je bij die eerste zoon zitten, want ja, er is een soort van A- en B-klasse. Ik ben benieuwd wat het wordt, Joet. Het is een mooie westenwien. En we zullen hier ook bij het scootje van Jennewald dat die wien er aardig in blaast. De camera dus onboord bij de koprenner in het klassement. Bij Siberen van ter Wisga. De camera stiert op het punt van het scootje dat we zeggen. Je krijgt de vak en nog een stukje van het achterdek. En je ziet ik dat de scootjes haar positioneren voor de start. De startkwarter der rechts in beeld. De bopping, ja. En baan, zullen we het daar even over hebben. Baan F voor de experts. Dat is een op- en delbaan. Dat boppen 2 ton, eerst met de gele pet. Stuurboord omronden, een heel stukje naar stuurboord en dan vaarderwiensrek, grut vaarderwiensrek. En dan maken ze beide kanten om die onderste ton, die maken ze kiezen. En nou schurren we even de startlijn in beeld. Hier reden en daarachter helemaal de oren reden tonnen. En deze scooten binnen allemaal nog stuurboord. En ze aansen nog een keer Trollerwien. En dan ze bakboord bij die line Delvaren. Doe has maaiklokt, Ilke, hoe lang is het nog? Het is correct 2 hele minuut west. En ja, wat ze doen is oer die line heen zielen. Dat ze nou niet meer, maar dat gaan ze jeder dienen om te zien van leidt die wel heeks op een wien. Is er een voordeel? Er kan een wienskifting in komen dat hij net maar helemaal recht leidt. Dat kan ieder moment barren, maar in de regel lezen ze me een beetje bevoordeeld bij die pen in. Want oors moest een hele grote kluwen bij het startschip krijgen. Dat wil de commissie ik net. Ik ben heel benieuwd hoe de spanningen hier binnen en dat ik valse starten verwacht kennen. Want maar onderin komt Langwarno en ze drachten bij al vrij petit. Ze gaan nou de wien. Ze draaien dus nou naar die startlijnen daar en zullen dan bakboord bij die line langs. En dat dan het startschot klinkt, dan draaien ze de kop over de startlijnen heen. Hier bij het Jereveen en Ljouwert zitten alle hier wat meer bij de katter. Heel onderin zit nog Grauw. Grauw kiest de romte meer onderin. Moet ik nog een eindje opsturen, dan niet daar? De Jouwer, die gaat er al. En die gaat al heel betiet, hè? Die zit al dicht op een lijn. Die had wel romte onder. Kan wel vallen. Grauw nu heel tijd toe stuurboord. Die moet nog een keer draaien. De Jouwer. Die Jouwer krijgt die les van de oorensgoedjes. Maar het gat lijkt het wel aardig krutje, hè? Ik bedoel, daar onderin. Grauw zit nog helemaal. Ik ken net goed een lijstje, maar die zit er even mij nog. Ja, die zit er nog een heel eind. Kan die nog accelereren? Jouwer had mat al heel soort Deljan. Die zit al deun op een lijn. Maar had wel romte. En als die nou eerst een aanval gaat, die romte maakt. En dan op een gegeven moment nog opsturen gaat. Dan kan hij zich wel eens een mooie positie. Nog een hele minuut. Die Jouwer zit dicht op een lijn. Ja, je kan het mooi zien. Boppien, maar die bootjes eromheen. Daar is die orenreden tonnen. Hier bij het stadskip. De boppenste reden tonnen.
En nou Sjen. Lemmer zit er net mooi. Ljouwert maakt het gong. Die gaat er goed voor. Die had erom te. Akkerem had nog afvallen. Die zit dicht op een lijn. En nou hebben we het 3, 2, 1. Akkerem. Ja. En Oei, ik oei, lang oei. waar, maar het is lang waar. En Akkerem weer heel dicht op een lijn. Als ze mooi starten, we jaren nog niet. Dan ben ze mooi voor. Grauw kiest ervoor om helemaal onderin te starten. Maar had wel al een aantal skippen boven. Jervin liet het ik een beetje opsluiten. Die luidt Boppe de Jouwer. Zuidwesthoeken helemaal Bob in. Die doet het trucje van wat hij waar is die. Ja, hetzelfde trucje. We jaren helemaal niks. Dus Nee. alles weer een goede start. In één keer ben we goed voort. Dat is mooi. Dan kunnen we ons nou helemaal concentreren op deze wedstrijd. Met de Jouwer en het Jervin en Akkerem uit de middenwaai komen. En we zeggen ze krijgen Zuidwesthoeken helemaal Boppen in en Grauw helemaal onderin. En die luidt wel leeg, hè. Hij heeft wel vrije wien. Hij komt er wel straks bij de dik. Dat zullen we Joert ik een paar keer nemen. Dat is de polderkant, hè, de Flevopolder. En dan laten we dat nemen, de polderdiek en de andere kant, de kant van het gemaal. Dat ben ik beide kanten waar we straks opkruisen. Akkerem is ik mooi voor het. Lemmer met gelijk al door de wien. Die had, ja, die altijd wat de noodgreep had van de week al een paar keer jongen. Ja, wat zijn is al heel betiet. En dan had Lemmer achter een heel soort scootjes deljer. Ja. Die had een minder start. Op zijn eigen thuiswetter. Maar in het eerste rak kan er nog van alles gebeuren. Nou straks ik positioneren hoe je bij de bopperste tonnen bakboord doet. Want dan zitten alle skippen nog deun op elkaar. En dan is het vooral het eerste rakje heel wichtig om op bakboord op die tonnen te komen. Het is ook mooi dat de wind zo nou en dan echt wel behoorlijk vol is. Dat ze En hier zien we dat er maar een reef gezield wordt. Dit is bij Huzum. Huzum on boord. En dat zien we toch een verschil, Joet. Dus Jurgen skip mooi een reef en we skippen zonder reef. Ja, zeggen Jervin geen reef. Jenne Wald, dat we bij onboord binnen. Ja, ik ken het je net zien. Nou, bij het inzielen meen ik te zien dat ze geen reef erin hier. En het lijkt het mooi stabiel. Het is een prachtig mooi zielwaar. Mooi stabiel. Ik vind Jervin lijkt het er heel mooi voor. Die mooi straks ik rondte voor de walvregen bij Akkerem. Ken ik weer heger. He. We zien het nou ik ben mooi. De Jouwer valt er wat onder. En als Jervin een Boppe Akkerem kniepen kan, die zit er nog achter. En Jenne Woord, die zit er nog wel leger. Liek het dat hij er wat in het rijtje mooi zit, maar die leidt, als die draaiing gaat, maar die toch echt achter een aantal skippendel draaien. En de Grauwste is nog heel tijd er helemaal onderin naar die polderdiek. Zuidwesthoek. Ljouwert, die gaat nooit door de wind. Die kiest nou voor de stuurbootslag. Ljouwert, ik kan we concluderen dat het gewoon een minder start is. We weten nog net hoe het bij de bopperste tonnen komt, maar ze matten achter een heel soort scootjes del. En dan zien we toch Jervin, ja, die er heel mooi uit rint. Ik sta er gewoon Boppe Akkerem kniept. En dat had van de week al eerder zien, de hichte en de snelheid die ze haar kennen. Maar de Zuidwesthoek, hier ik weer heel mooi. Hè. En de Zuidwesthoek docht het ik altijd wel goed ja, op een lemmer. Dat is wel wetter voor de Zuidwesthoek. En zeker ik mooi deze wien. Dat die zo nog wel eens voor een verrassingje zwartje kennen. Grauw maat achter de Jouwerdel. Jervin gaat al door de wien. En waarom je zij nou door de wien? Ken die dan voor Akkeremdel? Want zij willen op bakboord omkomen, dat was ze. Ze zorgen dat ze hem net helly, ze willen hem net sturen, dat doen ze goed, dat doen ze goed. Jervin kan heel keurig, ze matten nog een slagje omheen en die wil voor die oren. En dan komt de Jervin de Zuidwesthoeken station, kennen ze voor de Zuidwesthoekendel. Het is oester spannend, het is nog heel dichtbij Jair. Het is Jervin wat nog voor de Zuidwesthoekendel komt en die komt straks op bakboord bij die tondel. De Jouwer. Die zit er goed bij. Die loopt zelfs nog heger. En ik voor de Zuidwesthoekendel. Dat is de Jouwer.
Die zit ik prima docht, dit kampioenschap. Ja, deze lezen mooi heeg. Heel mooi akkeren. heeg, de akkeren erbij. En krijg hem dan ik zak goed dat je het voordeel straks haalt op die skippen die jij de Trotterwingang binnen. Want die polderdiek die loekt altijd. Kun je heger en heger en heger. Maar het is ook een risico om in je eerste tonnenronding al op stuurboord op die tonnel te komen. En die jouwe die flutter ik erop. Prachtig mooi dat grutzeil erop. Mooi profiel. Strak in de midden. De scoort heel nulloon. En mooi dit beeld, dat kunnen we heel mooi zien hoe de scootsie zal ik ervoor voorlezen. Op de achtergrond het Woudegemaal. En dan lijkt het er toch dat Heerenveen het beste voort is. Links in beeld de tonnen met de gele pet. Dat is de eerste tonne. Daar moet ze dus dadelijk bakboord om binnen. Maar Jenne Voort hebben we even net neemt. Maar die zit er ik nog net zo raar hier. Dit is Jenne Wout. Zit leger. En de rest onboord sjuggen we heel duidelijk. Hier praten we wat over de minder starterscootjes. Drachten, Hattem Hoekstra. Ik heb nog correct. Ja, waar voor is de dat? orendraagsterscootje deelt, Van de denk ik, de hele hele mannen. mannen. En die vuurt je eens de hele Ja, dat is dat hele kampioenschap. Een Zit heel dicht bij de wat tussen in drachten, achterin. ja. Ja, Jenne Wout, toch de kaprenner in het klassement. Luidt je wat achter. Ja, die luidt. Het ben echt. We zeggen nou, Heerenveen op de tonnen gaan. Die kennen we al besielen zelfs. Dat gaat er tactisch heel goed jongen. Ik zou wat doen ze nou al. Maar om bakboord om te komen. Maar ze beginnen hem gewoon in één keer. En dan maakt ze zich gelijk al een hele goede slag hier. Heerenveen. Dan is die wien. Dan ben er een aantal scootjes 4 van je daar op stuurboord. Heerenveen al om de tonnen. En de jouwer in de achtervolging. Dadelijk ik al een gotsieslaan. Ja. Prachtige start. De jouwe nog eens twadde. Ik een hele goede start. Achter het Heerenveen aan. En dan de lemmer. Ja, dat is Ja, toch toch. geweldig. Hè? Ik Toch. bedoel, uit Ja. een mindere positie draaien ze je toch een strijd om de tonnen heen. En daar ben toch nog wel wat oorenscootjes in de buurt. Succes, dus die er nou net door hinder dendrie. Die komen daar gewoon. Rechts in beeld. Het moet de Zuidwesthoeken wezen. Ja. Dat moet grauw wezen. Die zit daar nog Bob ergens. Maar het is Akkerem wat erbij zit. Weer. Ljouwert, die draait er nou ik in. Jenne Wout. Grauw weer een hele minne start. Alweer. Die lieket je het dan toch als we al een voorzichtige conclusie maken. Oh, het jekje voor het kampioenschap. Vind ik wel heel betierd, zo'n conclusie. Want we weten ik dat Grauw altijd wel een voordenskarelie kent. Maar dit hier Maar had ze het toch minder kracht start- dan... De start is net goed. Ik joe het weer net. Hier hebben we dat grauwste scootje. Wel vol tuur. Nog achterlang waren on. En we mooi wel concluderen dat ze wel al hier redelijk voorzichtig binnen. Maar de tonrondingen en als je het hier al hier gewoon zonder haasrijtje. Het gewoon goed. Het prima. Nou, dus ik ken hartstikke hier kamer in het Durksluk, zoals het de lookje voorhiet. Zo mooi zit het in de hooglandslak. En zie- Ach, heet een vliegtuigje in de lucht. En wat stil, ik ken ze het net lezen. Kun je het lezen? Nee, dit is... Nee. Nou, dat mooie mensen u even appen of... En dan zoek ik Huzem als laatste om de tonnen te komen. En dan hebben we nou toch wel een voorzichtige volwaarde. Ja, we hebben een volgwaarder. En dat is dat het Heerenveen op kop loopt. En dat is mooi. En daarachter de Jouwer. En dan de Lemmer.
En dan op een vierde plakje de Zuidwesthoeken. Vijfde Akkeren, 6 Ljouwert, Zoon, Jennewoud. De koprenner in het klassement. 8 Langwaar, 9, dat vinden we grauw. 10 de hele mannen, Overdrachten, Tolve wat zijn en Tretjen Huzem. Dat is de volgorde om die eerste bopperste tonnen hinnen. En dan nou zitten ze hier bij Jennewoud in het Varwinsterrek. Ja, nou, we zien wel even hoe zwier het is. Ja, en dan is ze mat een beetje loeven voor wat erachter zit. Maar als de skipper loeft, dan ben ze net helemaal voor de wien. En dan komt er nog een heel soort extra drukking. Ja, maar toch wel stoer famke wat er naar voren in dat in feite die man wat onder controle had. Maar dan zien we hoe zwier het is. Nou, aan de goede kant. Waar zit je dicht bij de tonnen? Oei. Ja, dit mooi. Mooi is maar de tuigage. Mooi is dat zien. Hetzelfde hele mannen wezen, ja. De hele mannen drachten. Onderwien, voor de wien. De Jouwer had een hele koers. Die sjuggen we zo net, maar die is meer naar de diekskant, naar de gemaalkant van. Jereveen zit wat heger op. Die had wel een aardig gatje. En dan zullen we even naar de boordsnelheid. Want de Jouwer rint een 6,8 knoop. En Jereveen een 4,8 knoop. Dus ja, de Jouwer duidelijk hudder. Nou, dan is het heel nieuwsgierig om te zien hoe ze hier aanstaan bij dat Vardewiense rek uitkomen. En dan zie ik alle twee een oren tonnen kiezen. De ene de bakboordstonnen en de andere de stuurboordstonnen. Maar Safia ben we nog net. Ze ben nog net bij die gate. Maar het is denk ik toch echt dat Jereveen zich al positioneert voor die ene tonnen. Dat mij al dwan heel waai het hele Wiense rek. Je moest eigenlijk dadelijk al weten welke als pakken worst. En er was natuurlijk, ik wil een beetje dwong terug die skippen die achter die zitten. Ja. We hebben zorgen toch dat het echt een net giept is. Dat iedereen wel de Gieko bakboord had. Dus dan ben je wel bopperste skip. En dat is de Jouwe net. En dan kun je toch een hele vloot aanremmen worden. Maar hun gatje weer wel aardig, hè? Of tenminste, als je ze vanuit de start waai. Maar toen zeiden ze krijgt dat de Jouwer hudde rent. Is de Shen op de track and trace. En als dat ze is, dan zullen we verwachten mooi dat de Jouwer dus dichterbij komt. Het is ook heel belangrijk hoe die op een deilbaan de onderste 2 tonnen erin lezen. Dat is altijd een ze. Ja. Links is dus ene wat verder loopt en de ene wat dichterbij. Als een wedstrijdcommissie die moet dat continu in de gaten houden dat die ton ten opzichte van die boppentonnen heel recht in de wien lezen. Want oors is 1 tonnen straks heel erg bijvoorbeeld, want we zouden nou denken, ja, die tonnen van de Jouwer hier rechts in beeld is volle gunstiger dan die van Jereveen. Maar het kan ik wezen dat die wien krijgt wat die slag naar de polder, die wordt zo eens altijd meisje, want we weten dat daar wat gunstiger is. Dus dan zeggen ze de Jouwer stuurt ik al een beetje op naar die tonnen. En dan zeggen ze van lezen we die ton een beetje heger, dan kiezen ze misschien daarvoor. Maar het liep het inderdaad erop dat de Jouwer gewoon, en die wil ik boppen die vloot straks. Dan zit aan de wienkant van die vloot. Maar onder die tuigen van al die scootjes die er nog omheen matten, maar het onderdeel. Jereveen is bij de onderste tonnen. Geen enkel probleem. Geen scootje in de buurt. Oh, de Jouwer. Ja, die kiest er toch voor. Kiest toch voor de orentonnen. Daar liep het net op. En zij zullen het op boordsnelheid. Ze is het dwanwollen. Ik de Jouwer voltuig. De Lemmer. Nieuwsgierig. Ken ik helemaal zijn eigen route kiezen. Wat doen ze? Het lijkt erop dat die achter Jereveen omgaan. Albert Visser voorop in de punt. De man bij de vak. En de man onderscoort. En ik werd heel knap. Auke de Groot met de Zuidwesthoek. Hij houdt van dit waar. Hij houdt van dit wetter. Een groot breed schip. En we zeggen hem, jij juster dan. Juster weer geen ziel. Maar jij juster ik het schip. Het vier wij het hutstroen. En joert ik al. Een enorm soort snelheid in dat schip.
Maar als dat zo is, dan hier je hem toch wat meer vooraan in het klassement verwachten. Ja, dat kan twee dingen betutten. Het kan betutten dat hij of wat minder hechter rint dan de oren. Als wat fouten maakt. Maar snelheid is toch ik altijd hechten? Ja, dat ben ik maar niet eens. Als het sneller is, dan kroepst ik omheen. Maar ja, dan tactisch misschien toch krijgt even of wat boothandelingen of wat tonrondingen. Daar moet het dan in voen worden. Ja, nou wat. En al die gatjes in de tuig, de sjuggen, die ben eens voor reeftouwtjes. Dus die ben ik heel nog net van plan om te reven, want ze zitten er net in. Zijn het eerst de touwtjes erin? Nee. Janne Wout gaat om de tonnen, maar om de orentonnen is Ljouwert al gaan. Dus Ljouwert nog voor Janne Wout. Dan Jere Grauw, die ik de ronding inzet. En ik die tonnen kiest richting de Polderdiek. Dan is het vooral nieuwsgierig straks om te zien. De Jouwer Jerveen, die hebben beide nog een route kiezen. Hoe komen die bij elkaar uit op de bovenste ton? En Ljouwert en Lemmer. Want die weten nog wel aardig tegen bij elkaar. En dan weer de Ljouwert ik dezelfde route als de Jouwer. En Lemmer dezelfde route als Jerveen. Er zitten... Ze matten hier nog wel pijlen. Er zit nog wel een zonreg hier midden in die mar. Maar voor de rest is het hier aardig jip op de Lemsterbaai. De Jouwer. Dit wil ik even zien naar de boordsnelheid. Een 6,6 knoop. Ietsje sneller dan die van Jerveen. Ik heb een volgwadder. En daarbij is in de voorrij net een heel soort verhoren. De eerste 8 lezen nog zat ze correct. Ik om de heegste tonnen kwamen. 1 Jerveen, 2 de Jouwer, 3 Lemmer, 4 Zuidwesthoeken, 5 Akkeren, 6 Ljouwert, 7 Jennewoud, 8 Langwaar. En dan 9e is Noordrachten en 10e is Grauw, is een plakje zakken. Over wat zijn, 12 de hele mannen en 13 Huizen. En nou is het scootje van Jerveen door de Wiengang helemaal bij de geul. Even voor de meesten thuis tegen de geul. Als we straks denken van er vaart een plezierbootje terug, dat mooi hier. Alle oren wedstrijdbaan binnen afsluiten. Daar mag geen oor het vaart terug in. Maar hier mag de skippers de geul benutten. Maar het kan betekenen dat er wel in het zin komt, dan zeggen ze het BPR, de binnenvaartpolitiereglement, hield je gewoon. Dus dan moet ze misschien voorrang aan een cruiser. Ja. Ja. En nou, heel nou boppen in. Dit is heel mooi om te zien. Daar zit de Jouwer bij het Woudegemaal. En hier helemaal onderin zien we Jerveen. Heel nieuwsgierig om te zien hoe dat uitpakt. Ze hadden extremen van het veld opzocht. Het is heel nieuwsgierig om te zien hoe dat uitkomt dadelijk bij die bovenste tonnen. Als het goed uitpakt voor Jerveen en dan hoeft hij 1 keer minder Trodewien. Dan kan hij gewoon met 1 keer Trodewien die ton rennen. De Jouwer had dan een keer extra matten. Ja, maar de Jouwer die rent wel heel hut, ja. En ik vind het ook mooi dat Rinus de Jong daarvoor kiest. Dat het net denkt van ik ga er gewoon achterom. Nee, hij kiest ervoor om correct de orentonnen te nemen. En dan maar zien van hoe komt dat aan zijn uit. Wat, wie de goede slag. En hier heel rechts in beeld zien we de Lemmer. Ja, die er heel mooi bij zit. Hun thuiswetter, dus ja, zoals ze van zij matten witte werden slagen zitten. Dan zijn er een heel soort skippers die hier al heel vaak zielt hebben. Maar nog een keer bij de Jouwer. daar zit ik een broekreefje in. Maar je soort zeggen, het is net neder, Joert. Ze lezen er redelijk stabiel in. We zien net dat de scoort heel snel, heel vierd wordt. Prachtig zielwaar. En ik, voorziens denk ik, zoals ik het nou zeg, dat ik het Jerveen net de tonnen berinnen ken. Of de wien die moet heel erg draaien.
Lijkt het En wel dat- dat de jouwer een beter krijgt. Meer snelheid. Had in elk geval meer snelheid. Ja. En Dat is nieuwsgierig. De jouwer leidt wel bakboord nou. En je hebt een stuurboord. Hier de jouwer, maar achterop de adviseur hè, bij het Kruimer. maar daar op de hoek zit ik altijd er zit al je bjemkes. En dan krijg je altijd een wiendraaiing. En je krijgt een hichte van waar die boppetonnen zit, krijgt je in één keer shift. En dat zien we nou ook wel. Dat liek het niet krijgt dat Jereveen die tonnen net berinnen koer. Nou, rennen ze er al hegen net daar. En kennen ze hem wel weer berinnen. Het zit dicht bij elkaar. Het zit lijkt mij. heel dicht bij elkaar. En het is de jouwer op bakboord. Dus Jereveen of moet er al rond verdel kennen, of zal al horen moeten. En we zullen het sasjen, want hier komen ze al prachtig in beeld van Boppe aan. En wat doet Jereveen Jajer? Het is de jouwer die hier voor Jereveen del gaat. Ze moeten nog wel wat aanhouden. En natuurlijk in de volgende slag is het natuurlijk Jereveen wat straks op bakboord aankomt. Maar deze twee scootjes zitten in de street. En dat is een strijd om het eerste plakje. Hier op het wetter van de Lemsterbaai. En dan ik nog tussen twee scootjes die het volop mooi door in het klassement. Dus hoe mooi wil je het hebben? Mooi herken nou eens net. Hier een prachtig beeld. Als we dan even naar die topside sjurren, die waar het om gaat. Ja, dan ben natuurlijk jouw Jereveen die het heel goed doen. Lemmerik. En de Lemmer heel goed. En Akkerum, ja, die ziet op het zandenplakje, die doet nou wel mooi. Ljouwert zit er ik bij. En Jenne Wout. Maar Grauw en Jenne Wout, die liet hier wat uit die jekje. Ja. Nou, eerst deze tonnenronding even. En dan is nou de jouwer hoe stuurboord. Had hij genoeg romte hier om voor Jereveen? En volgens mij Jerk zal roppen. En Ken dit. ja, nee. Nee, het kan net. En dan vind ik dat ze vierstellen draaien. Wat een risico. Wat een risico. Dan scheur je dat en de wedstrijd is nog zo lang. En je weet dat je het rennen. Ja, wat volgt hier ze matten door de wien. Wat doet Jereveen? Loekt hij de protestvlagen? Ja, hier maakt het echt de tabber van een week jedders, jongen. Ze lieten erop aankomen, dan op lijst nog draaien, wil ze gewoon Hij hier nog zijn, ik zal minder risico nemen. En daar profiteert de Lemmer van. Ja, het is nog wel de jouwe dat Boppe de Lemmer langs gaat, maar ja, een bijzondere situatie. Het is totaal net nederig. Nee. Je ziet geen oorskoets in de buurt. Ze gokten het erop dat ze dachten dat ze er nog verdel kon koerden. En dan, nou ja, dan moet je me trots zetten. Maar dan op het lijst alsnog door de wind. Ja, dat hier ik even jij dat van kennen. Of wat oude Remy. Ja. Ja, nou, ik heb ontmoet daar net een rode vlaggen, jongen. Zuidwesthoek. Zuidwesthoek gaat hier nog altijd als vierde om de tonnen heen. En op een hiel zitten erop Akkerum. Meter. Daar is Ljouwert ik alweer. En daar vlak ik bij nog. Ljouwert. Dus die eerste treien lezen mooi tegen bij elkaar. Jereveen, Jouweren, de Lemmer. En de nummer 4, de 6, die lezen ik tegen bij elkaar. De Zuidwesthoek, Akkerum en Ljouwert. Nou, we hebben al een keer neemt het. is spannender in het klassement als we de laatste hier in Wend binnen. Een van de kanshebbers van die titel is het Jereveen. Dat met 2 die-oorwinningen op het tweede plak zit in het klassement. En dus commentator en analist Roelof Bouwmeester. Die tipt Sietse Brouwer en zijn bemanning van de eindwinning. En daarom moet Sietse de vraag of dat ik meer druk jouwt. Nou, nee, dat jouwt net volle druk. Ik denk dat we het goed door en dan, ja, ik ben de favorieten. Ja, dat is zo. Dus ik snap wel dat hij dat zei. Maar er ben natuurlijk meer. Hè? En ja, het wordt gespannen nog leuk.
Wees je tevreden door de resultaten tot nu toe? Ja, ik ben wel, ja, zeker. Ik kan het ons tevreden wezen natuurlijk. Hè. Vooral die laatste 3 wedstrijden winnen echt goed. En, dus dat is prima. Ja, proberen we het weer voor te beduren. Ja, 2 keer een dijhoewinning. Wien die wedstrijden oors van Jim onboord als de oren wedstrijden? Hoe bedoel je dat? Dat je maar oors inziet in het wedstrijd of dat je hem oors zielden? Nee, helemaal niet. Die eerste 3 wedstrijden zijn altijd wat oors. En ja, dan moet het soms even mee zitten. Nou, op Jennewaard ziet het bij u toen net mee. En op Grauw maken we een liets foutje. Nou ja, dat wordt dan ik met die in Oostrum, dat is wat het is. En dat is ik mooi dat het gebeurt. En daarom zit het nou, ik denk ik, tegen bij elkaar. Maar nee, we zitten er absoluut niet over in. We gaan elke dag weer voor de winst en voor het hoogst haalbare. En dat is nooit oors. Nee. Nou, dat is ik wel duidelijk. Sitse Brouwer die gaat ook Joet weer voor de winst. Luid op kop. Maar daarachter de Jouwer. Maar het wierste krijgt daar bij die bopperste tonnen wie het toch wel even heel spannend van hoe dat uitkomen zou. Dus laten we daar nog weer eventjes naar zien. Van hoe gong dat ze krijgt daar bij die bopperste tonnen. Ja, dan zullen we de Jouwer, die houdt heel lang vol om trot te gaan. Dan te let, dan besluiten ze. Ja, en wie het ken of wie het net ken, ja, dat weet je net. Nou ja, dan dat liep het ik net te kennen. En ja, dan besluiten ze te laten draaien. En ze hebben nou het geluk dat Heerenveen door de wind gaat omdat hij de ton daar al luidt. Maar dat in theorie hoeft Heerenveen dat net te doen. Zij mooie gewoon die hele boei voorbij zielen, rug terug zielen. En we zullen geen protestwagen, maar dat hier ik zei Jan kennen. Ja, maar dat doen ze dus net. En intussen binnen haast alle tredje scootjes om die bopperste tonnen heen. Maar Heerenveen dus in een tweede jouwe treien. De dichtbij er, de Lemmer, dan Fjouwer, Zuidwesthoeken 5, Akkerum, 6 Ljouwert. Zo'n luidt Grauw dus Grauw die is naar voren tascoot. 8 Jennewaard, 9 Langwaar, 10 Drachten, Olve, wat zijn 12 de hele mannen en 13 Huizen. Dat is de volgorde in deze wedstrijd. En voor alle mensen die het naar de televisie sjoggen en denken van hé, maar de Freule, ik zou graag het keertje zien willen. Dat ken ik. De Freule die sturen we uit op de stream en op uw app. En er is een QR-code in beeld. En als je die QR-code even scannen, dan kom je hem bij de stream van de Freule. Dus waar het keertje zien wil, moet die QR-code even scannen. Wij blijven lekker bij het scootjeszeel hier op de Lemsterbaai. Zonder wedstrijd om het kampioenschap. Hier het mooie gemaal. Het stoomgemaal van Tekenziel. Werelderfgoed, hè? Werelderfgoed. Ja, het is ook prachtig. En zeker dat het in bedrijf is. Hier, de nummer 2 ze krijg. Ja, de treien, ja, 2 treien, de Jouwer. De Heerenveen en Lemmer zitten er heger. De Jouwer kiest werd voor die onderste ton. Maar het liep toch echt toch die manoeuvre van de Jouwer. Dat echt de Lemmer gewoon de Jouwer voorbijgong is. Ja. Het is natuurlijk weer maar deze prachtige baan pas te zien als je bij de bopste tonnen binnen. Je zult een hele stikke neert. Saviet zullen ze over de baan heen. En dan op leers dan. Dat is het mooie ervan. Hier een heel soort mensen. Ik weer op papier. Prachtig. Ja, zwaai. Cameraboordje vat de del. Elke die even zwaaien. Even de groeten ervan. Och, wat een soort mensen weer. Maar het kerst het hier prachtig zien. En dat een beetje knap waar is. Dan kun je ik nog lekker op het strand zitten. En ze noemen dan eventjes verkwollingsziekje. Ik denk net dat een heel soort binnen die dat joe doen. Maar je kan er wel heerlijk zitten. En dan kun je mooi die wedstrijd bezien. En als ze dan zo op je aankomen in het Vaderwinsterrek, dan komen ze ik nog mooi dichtbij. Heerenveen is alweer bij die onderste tonnen, bij die gate. En kiest tot hetzelfde dezelfde slag. Ja. Al leverde het hun niet krek geen winst op. Tenminste, de Jouwer weer dichterbij kwam. En de Lemmer maakt het dezelfde tonnenronding als Heerenveen. De Lemmer dus nou op het tweede plakje. Stuurt hem wat scherper aan, de Lemmer. Komt wat heger uit dan ik in het kruisrek.
Maar we weten van Heerenveen dat dit hier heel hut en heeg rint. Maar ja, waar ik hut rint, is het jouwste scootje. Maar dan moet ze... Of waar aan Jan? Zuidwesthoek is ik een plakje verlen. Akkerum is Dit Zuidwesthoek kost voorbij. Akkerum zit er ik nog wel aardig bij in het klassement. Ja, die zie je Die tussen. rekken niet weer bij de- Die zie je wat Ja. tussen die beide ploegen Ja. in. Hè? Tussen de kopgroep en de achterrij. De A-klasse en de B-klasse. hè? Ja. Ja. Mooi te zien hoeveel romte er net ene scootje tussen de tonnen lezen let en hoeveel er de oren. Ja, de vakkeloerd komt er weer in bij Jennewaard. Ja, en we zul je wel op het dek van de klassementslier erop stuiten. Hè? Absoluut, Want absoluut. Ja. hier hing het de oranje wimpel voor op de opstekker. Dat we dat net vergeten. Dat... En dat is ik zo mooi, dit kampioenschap. Want die oranje wimpel, die wisselt heel tijd, hè? Die gaat van het ene scootje naar het andere scootje. Nou, dat is ik lang lien dat we dat mooi maken hebben. En hier zullen we... Hier ridder. Het is net een soort extra kantenmeters, maar het is wel het ligt wel een liet stuurtje onder de opstekker. Maar Janne Wout, nou, die kiest ik voor dezelfde slag. Want nota binnen het heel tijd Ljouwert. En nou ja, de Jouwer op kop en Ljouwert die slag naar het Woudegemaal kiezen. En nou zullen we dat Heerenveen die zullen daar in de midden varen. Die keer net zo vier terug als Nies Krek die een ha. Die kiest nou al een beetje voor om wat te verdedigen. Want Lemmer is jette door de wingang. Ah. Dus zo zie je minder de extremen op de boetenkant van het veld Als ze krijgt. als de eerste ronde. De jouwer bij het publiekdel. Dat er op het strand en daar bij het de pierke, maal. Ja. Dat lietse pierke, dat stekt wat uit in. En dat is soms prachtig. Dan gaan ze daar maar de gieken haast trot hier van de meesten heen. Hè? En Grauw scoot naar voren, ja. Grauw lijkt nu al op het 6e plakje. Er is een mooie opmars ondergang. De strijd tussen deze treien. Heerenveen, Lemmer, de Jouwer. Daar gaat het om, ontnota. En een hele stabiele wien. We Dat is zullen mooi. het, ja, het Ja. is schitterend. Zo misschien nog wat bijkomen, maar we zullen dat ontnota het scootjes gewoon dan redelijk rjocht lezen. Geen extremen in een bepaalde hoeken. Wat toch lang waar? Hier uit Grutzaal. Dat hing het er Ja, wat nu weer bij. die ben ontutreven, denk Die- ik. die Want hebben hier even uit, ja. hier een revering. En die vind ik dat er meer mogelijk is. En wat me van een week ik al eens opvoel, Elke, misschien kan je daar antwoord op Jan. Dat is dat Grutzaal van Heerenveen, daar zitten van die banen niet. Ja, dat is een coating. En dat is verven. En dat kan dan zeggen, krekt uit een oren. Dat zal net uit een oren productielijn komen. Maar ja, trots die ververij, dan krijgt dat krekt een oren tint. Een beetje een kleurverschil. Ja. Het is net dat ze alle lapjes bij elkaar zacht Nee, maar hebben. zou ik het haast, hè? Van de binnen de baan. We konden dan een partijtje verdelen op Keerpie. En sjurgens hoe ze er zielen. Ja. Nee, maar het is dus coating. Die zaal die zetten in de coating. Ja, dat is, het is verschrikkelijk spul eigenlijk, dat nije doek. Het is, vroeger hingen we katoen. Ja. En ja, dat taanden ze dan. Hè. En dan tannine, wat ik in Wien zie. En dat dienen ze om die turen te conserveren. Het is een rot, hè, want katoen wil wel rotje. Nou, dan kreeg die bruine kleur. Nou hadden ze bij de SKS ik verplicht stelde moest een witte fok en een bruin grutzuil. En dat is gewoon verven. Maar het is nou maken van daakron. En vroeger hier daakron, dat weer nog een beetje soepel. Maar hier komt ik nog een coating doorheen.
Ja. En dat het heel stief is, dus het is haast net op te teren. Nou weer even Sjen, want ze komen ook over Sjen. En dat is de jouwer die hier nog achter het Lemster scootje delmat. Dat wie niet correct ik de situatie bij de onderste tonnen. En de Jitte Lemmer, ik trouw de wien. Heerenveen besluit het jij te doen, die zal de ton ik al onrennen kennen. Deze skip zit er nog mooi dicht bij elkaar. Heerenveen nog hield hij het op kop. Ietsje heger. Ze krijgt net cadeau. Maar er vlak achter zit de Lemmer en daar vlakbij. Ja, deze toptraaien die rint ik al aardig aan het shootje. Ik heb even jongen naar de laatste traaien hier. Hoe het er hier zilt is op een Lemmer. En dan just dat Grauw het hier eigenlijk altijd heel goed doet. En dat Ljouwert en Lemmer het hier altijd heel goed doen. Maar Heerenveen, de Jouwer en Jennewoud een beetje minder. Maar dat is van de oude ronde trein hier. Dit is weer een nije hier zelfs. En Heerenveen doet het goed in elk geval. Ontnota Wolpoer best. Rust aan boord. Eer het heel goed, heel scherp. Lietse tikjes. En dan ben je haast weer bij de bovenste tonnen. En die zullen we hier lezen. De eerste waar ze nou op aankomen, die hoe ze net. Het is die hier onderin, maar die gele pet. Gele pet, hè? Die dat met is... ze ha. Het lijkt het wel dat ze een beetje oerzield ha. Lemster scootje. En als hem wat oerzield ha, dan is het ook wel nieuwsgierig wat er straks van bij de polderdiek bij komt. Derlei Akrum. Zuidwesthoeken. En Grauw. Grauw. Jennewoud ik. Maar dat is nog een godje. En nou in wat oerzield ha. Ja, dan keek ik even een knikje aan en dan keek ik weer even wat hudder. Maar Ja, we zullen daar dus rechts wel Akrum omkomen. ja, dat hier de leider steeds maar van het achtervolgende groepje. Maar de Zuidwesthoeken daar nog links ervan. Maar Heerenveen nog altijd op kop. Op kop. Nou, bij de bopperste tonnen. Nog een 20 meter en dan je zei Troddewien. En dan gaat ze een lietsgotje maken. Mooi, de achtervolgers. En dan is het vooral de Jouwer en Akrum waar we even op letten moeten. Ja. Lemmer had nergens last van. De Jouwer nou op bakboord. Ja, die had Akrum nou op voor. stuurboord, die stuurt hem erachter. Dan, Maar er is wel dichterbij kan. dan is het Pieter Meter van Akrum die aansluiting vindt bij de kopgroep. Albert Visser. Vlieden hier nog ons helmhout. Stiert nou voorop bij het Lemster scootje. En net omdat het Samindi, maar een vrijwillige keuze. Ja. Geef de jeugd een kans. Dat Toch. en dit wie ik wel heel noffelijk, want als skipper ben ik een soort van manager, maar van alles regelen en organiseer je. En dat is best heel druk en dat hoeft er nou allemaal net meer te doen. Dat zie je zo nou. En die wie er klaar voor, want dat zullen we nou wel. Dat zullen we zeker. Die zielt nou, ik weer een poerbeste wedstrijd. Tweede plankje. Had wel een gotje, maar de klasse, de man die nog voorop loopt met Heerenveen. Akrum gaat je de Jouwer voorbij. Ja. En dan komt Grauw, die prikt hem er ik nog heel mooi tussen. Hier. Die gaat weer onder Ljouwerdel. Ljouwert is er dan ook aardig dichtbij kwam. En de Zuidwesthoek is al Ja, vol. die... Ja. Je gaat Grauw. Die loopt nou op het 5e plakje en Ljouwert op het 6e plakje. Nou, dat zit dicht bij elkaar. De Zuidwesthoek er daar weer achter.
Binnen Jenne Woordsters die er nou op aankomen, maar de oranje wimpel voorop, ja, die verliezen de slag wat. Die zielen net echt niet voor. Ik ben op betiet in de wedstrijd, maar... Die lees op 8. Krijgen er voor de goede water heel goed zo'n bij. Ja. Hun minste aantrek is dat. Hun minste wedstrijd, die mooi eens aanloeken. Dan wordt dit de minste wedstrijd, als ze hier lezen willen. Ja. En dan komt die zoonpunten, die komen er dan bij. Ik even zien naar Ljouwert, want Ljouwert docht ik nog mooi om die boppers te plakken. Ja, Willem Zwaga. Ze staan op het 6e plak. Ze hebben nog wel kans. Maar we zien ik dat ze enorm ontziekje binnen. Ze winnen van de morgen nog weer ontzielen en dingen ontverroren. Oren zwudden er weer op. Die supersonische zwudden eraan. Ja, ze binnen echt ontziekje en dat constateren er ik in dit peteer dat er hier mooi maken. Ja, en ik... Ja, het skip doet net helemaal wat we willen. Dus een beetje chiquje. Het met al je dingen te maken, hoe stuur op zest. We zijn vrij onstabiel, altijd het waait. En we zitten wat met de switskeuzes elke keer te schommelen. Dus we hebben nou weer harde zwudden er weer op. Omdat die toch daar wat beter oer kennen, als het skip onstabiel is. Ja, binnen wat ontziekje. Maar hier ik wel gehoopt op wat minder wind zeg maar, in die 14 dagen. Nou, dat hebben we absoluut net. Ja, daar hebben wij wel wat moeite. Maar ondanks dat staan we nog steeds zo'n punt van de nummer 1 nou. Dus maar ik net al te volle klaaien natuurlijk. Er kan nog van alles gebeuren. Kun je iets vertellen over die zwudden? Want je hebt een paar zwudden die vrij modern binnen. En je oude zwudden. Wat is het verschil en wanneer is welke eronder? Ja, nou eigenlijk, die oren zwudden gewoon altijd te dwam. Maar als ze doggen, dan is het helemaal perfect. Maar in de window waarin ze werken, die is volle liter. Dus het moet dan 100% kloppen aan boord. Ja, en dat klopt het nou net helemaal. En dan hebben we de orenzwudden erop, die zijn iets algemener. Ja, en die komen dan weer wat meer tot hun rug. Maar op een gegeven moment moet het een beetje kop wezen. En die hebben we nou een beetje voor de veilige keus. Het komt gewoon heel krek. En daar hebben we nog net 100% de vinger op. Dus een beetje safe keuze hebben we die in. Want we hebben een jouw wedstrijd en we willen toch nog wel voor het eerste plakje gaan. Dus, ja, dus het is al nog net onmogelijk. Dus safe zielen, boetende risico's blijven en boetende risico's zielen. Ja, nou ja, we hebben vooral het meeste wat de struggles die we hebben is dat we heel gauw op een eer lezen, zoals we op lang waren. Nou hebben we dat nou redelijk onder controle, maar nu missen we weer wat hichten. Dus het is heel erg schakelijk. We denken dat we nou wat doen hebben. We hebben vanmorgen om 8 uur het speel weer klaarmaken en we vanmorgen te zielen doen. Even met jou en mijn grauw op zielt en dat liep al volle beter dan dat het weer. Dus we gaan vol goede moeten daarna je wedstrijd in. Ja. Dat zei Willem Zwaagaatje en Maaike van der Hoek. Ja, hij erkent ik ze binnen nog een ziekje en wat er zei van het mat ik uit de kop waar. Ik denk dat er daar iets heel verstandigs zei. Zielen en net de volle nooit denken meer. Lekker zielen. Nou, ontmoet ik. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Goeie, op het wetter ben ik gek op wien. En Rijn, doch maar net zo volle. We beginnen geheipen! Tu zit ik lekker warm en droog. Terug Kunststof Casino van KKV op het Jereveen. Verdikke me, dat hier ik wel wat minder kind. Kunststof Casino van KKFH. Een Fries product. Dat is wel sanoffelijk. Je krijgt gratis horn onder mij 31 augustus bij ons van Casino. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Mooi Jereveen. Daar kunnen we van profiteren. Het Lemse scootje. Maar ja, dan komen die oren er ook aan. En dat ben ik je snot aan. Absoluut net. Jereveen en de Lemmer. Een beetje los van de noemetrij. En dat is, zat ik het schrek zeg, nog wel altijd de jouwer. En Jereveen kiest weer voor deze slag naar de Polderdikta.
Dat dacht ik de lemmer. En dat is ook wel mooi om te zien dat we weer Heerenveen en de lemmer op 1 en 2 herkrijgen als oude. Ja. En wat ik dan, ja, dat is prachtig. Die ging er echt voor. En ja, die hoort niks, denk ik. Maar ja, ze vinden elkaar. En zo lemmer het nou slagje om het speeltje om te draaien. Ja. Wil ze, en dat de lemmer Heerenveen nog voorbij kent. Maar Heerenveen het berensterk. Nieuwsgierig is even erachter. Daar is een groepje van fjouwer wat heel erg mooi met elkaar zit. Dat is Akrum, Jouweren, Grauw en de Zuidwesthoeken daar. Maar Ljouwert, die zit er wat los van en die kan zijn eigen koers varen. Maar en dit is Jessel Lemmer en Heerenveen mooi genoegen naar zitten zien. Want dit remt gigantisch. Deze skippen met elkaar romt hij aan bij die tonronding. En ja, dat kost beschurk, hè? Akrum is binnen skip. Akrum is binnen. Ja, en Ljouwert ik. Ja, het is, Ljouwert pakt die oren, Ton. Die pakt die oren en de Zuidwesthoek die kiest er ik voor. Maar die moet wel even wachten op Ljouwert, want die had voorrang. Want als er tussen niet zit, is het minst. Maar Grauw ken ik mooi bij Akrum aansluiten. Het houdt wel in dat Akrum nou het tweede plak pakt. En dat wien ze kreeg bij de heeste tonnen ik al, maar... En Ljouwert gaat nou als vierde eromheen. Dus Ljouwert is op schoot. Grauw 5, het zit heel dicht bij elkaar hier. Dat kan aan de Saveroos wezen. Zuidwesthoeken 6. En dan zak het dus de Jouwer al. En dan word ik heel wild, Stuart. Hier bij die tonnen. Dus ik dadelijk Troddewien. Ja, ze zitten natuurlijk in de Rjocht smarre op dat bootje, ja. Oh nee, dat bootje gaat aan de kant, gelukkig. Die ben er op kleer. Ja. Maar ja, dan moet die Jouwer wel terug dat veld van voor de Wiense scootjes in. Hè? Ja, is dat verstandig wat ze nodig hebben? Ja, het zie je net zo volle kar, want ze zien het achterop sluiten, achter per oren en onder oren het grauwste scootje. Ja, we weten dat die hegen hut rent. Die kom je net op die manier voorbij. Ja, dat hebben we de hele mannen. Ik al. Nou, Jelle Wout is om die orentonnen gaan. Een orenwiekmeter hier rond Helmhout. Ik meen dat ik ze steeds niet we zijn erbij. Maar dat ken ik van een oorskoetje komen. Dat loopt lang war. Is ik bij de tonnen. En dan zien we toch wel dat wat zijn en Heusem weer achterom zielen. onboord bij Jenne Wout. Rust. Wat kennen zij nog? Want zij zijn wel de leider in het algemeen klassement. Ja, maar ze zitten in dat drokke middenveld. Daar kom je net zo. Daar komt het net zo makkelijk uit. En de wien is stabiel. Er zitten geen extremen in, geen vlagen. Dus ja, dan is het heel moeilijk om scootjes voorbij te varen. Dan hoop je op fouten van oren. Waar ontnota haast een foutleers kampioenschap zielt. Dat is Sietse Brouwer van Heerenveen. Kiest er nou wel weer voor om die slag vol via de trot te zetten. Dat tot er ik omdat de lemmer ik lang mooi ging. Maar in die orenhoeken stevast diezelfde kans zie je binnen het Ljouwert en die Jouwer. Ja, de Zuidwesthoeken zit er ik bij, maar Nobel. Die kiezen gewoon de hele tijd voor die slag. Nooit het gemaal, het oude gemaal. Het lijkt het ik net een heel soort uit te maken. Nee. Het enige wat nou het variël wezen zoeken is dat als Heerenveen hem in één keer onzielen kent, dan gaan ze 2 keer minder door de wien hoeven. En dat ben ik samen 2-3 scheepslengtes die je dan pakken. Ja.
Het is misschien toch aardig om eens even naar dat klassement te zien. In de wetenschap van hoe lezen ze nou en zo'n ze finishen. Hoe ziet dat klassement er dan uit? Nou, dan krijgen we weer een nieuwe koprenner in het klassement. Dan zou Heerenveen met 3 doelwinningen op inlezen. Maar daarachter op een tweede plakje, dit scootje, de Lemmer. Nou, dat zou toch wel geweldig wezen voor uw debuterende skipper, Jasper Visser. Trede, dat zak het dan van het eerste plakje uit. Jenne Wout met 21,1. Fjouwer, de Jouwer 21,8. 5, Ljouwert 25. Zit er nog bij dan. Ek Grauw zit er dan nog bij, 24,9. En op een zonderplak dan Akrum. Ja, maar dat is dus... Als ze finishen zo'n zat ze nou in de wedstrijd lezen. En dat doen we nog lang net, want we hebben al net eerst een oeren zield. Dat er ken nog wel het een en het oor verrooien. Misschien toch Lemmer nog een onval op het eerste plakje. Ze doen in elk geval wat oors dan dat Heerenveen doet. Dat is prachtig mooi. Ze hebben jette door de wingong. En we zien je straks hoe bakboer rond te komen op die tonnen. Dat is heel nieuwsgierig. Als Heerenveen in één keer de tonnen beginnen kan. Goede gewichtsverdeling. Man zoveel mogelijk naar Boppeta om het skip zijn rug doorheen te houden. De adviseur met de witte pet, Marco Bosma, zeggen we krijgt even zijn gezicht. Daar had uw wedstrijdleider van Joet ik willen zitten, hè? Bouke Kuppers, had ik adviseur geweest op het Lemster scootje. Ik meende me te herinneren dat ze toen afwisselt hebben met Harry Amsterdam. Klopt, en de ene eerweek Harry Amsterdam die moest naar Sneekweek zeilen. En de laatste dag, toen zitten ze er beide bij. Ja. Maar toen wie Albert Visser ik al kampioen. Ja. Dat wie in 2022. Hier het Heerenveen weer. Hoe komt hij op de bopperste tonnen aan? Maakt hij nog een slagje moois? Lik het mis Wolf, maar... Voor de wedstrijd zou het mooi wezen. Voor hun zou het prachtig wezen natuurlijk. Want dan slaan ze een heel goed. Maar hoe komt Ljouwert erbij? Hoe komt Ljouwert? Ljouwert lijkt er dat op wil ik al eens bakboord. even zien. Ze Ljouwert maakt het er liek het de hele tijd meer wind te staan daar bij het gemaal. We zullen Ljouwert dus daar mooi echt scheef erin. Hier komt ik wat meer wien. Maar ze matten al even zien. Het is natuurlijk nog wel een eindje. Maar we zeggen ze al even onder het tuigtrosje. Ja, dat is nog wel een heel goed. Maar vooral de Lemmer. Heerenveen had er niks mee te krijgen. Het is wel Ja, heel ze mooi om te kiezen er al zien voor hoe om ze daar al op letten. Hè? Ja, dat koest heel duidelijk zien. Hier zien we ze, nou, wat aan de linkerkant van het beeld, zien we die 2 groene scootjes. Ja. De Lemmer en Ljouwert. En hier ondanks dat Heerenveen en de Lemmer praktisch dezelfde slagen maakt het Heerenveen dat we het via de tros zetten. Maar Sjugge, de hoeden ik maar een heel stukje die hinden ze de tonnen, dan hinden we ze helemaal nooit. Maar het god is volle grutter worden. Ja. Het ben echt Sietse Brouwer en zijn bemanning die hier nou echt een aantal skiplengtes uitrent op de Lemmer. En de prijs voor de meest onvallende skipper is dan wel Willem Zwaga. Want die komt nou heel dicht bij en Akrum en bij de Lemmer hier. Want daar komt Akrum. Hoe zit dat mooi Lemmer? Ja. Akrum kan hem wel aanrennen, maar die is hoe stuurwoord. Lemmer hoe bakboord. Lemmer had voorrang. Maar kan Akrum hem onrennen? Hey, en dan krijgen we correct zo'nzelfde situatie. Ja. En dan krijgt daarachter. En Nee, we weten van Pieter Meter dat er wel eens wat risico's neemt, maar... Ja, je kent er beter. Hij stuurt al op. Hij stuurt al op. Hij gaat al door de wind. Wil hij wel de tonnen aankomen. En dat is verstandig. Dat hier niet krijgt de jouwer ik door maten. Je geen risico's nemen. Want. En nou ken er al door de wind. Want ja, dan had er wel straks Ljouwert. Maar dit is gewoon. Ja, dan. Hij is in onval. Als het slaagt, het is prachtig. Koe krijgt net.
Maar hij zit er wel mooi bij. Maar zit er mooi bij, maar dan komt Ja, er toch Ljouwert wel komt er een wel heel tussen. soort... Ljouwert die stond op. Ja, en Grauw kent er terug Ja, de Grauw, actie hè? van... Hij die het goed, Piet. Hij kon niks hoors. Maar ja, daar komen de Grauwsters ik alweer om. Douwe Visser prikt hem ertussen. Dan hebben we wat verhoring daar in de voorrang van de vloot. Eerste nog altijd Jereveen en tweede de Lemmer. Maar treien is nou Ljouwert. 4 Grauw, 5 Akrum en 6 Zuidwesthoeken. En hoe zit het dan met uw koprenner in het klassement? Jennewoud en de Jouwer. Hier is de Zuidwesthoeken, die is krek om een tonne hinnen. En Jennewoud en de Jouwer die komen nou op die tonnen aan. Maar Jennewoud die de Jouwer weer voorbij gaat. Ja, daar rint het net. Daar zit het Nee. net lekker. Dat had over in, want we zeggen wel dat het goedje Hutteroen. Er had een enorme mentale tikwest bij die bovenste tonnen. Want wat kwamen ze mooi uit de start. Let we even een beetje waarom gaan in de wedstrijd. Ze leiden tweede. Ze leiden tweede en ze gongen in het kruisrak Jereveen voorbij. Toen leidden ze oer bakboord. Toen draaide, en dan hebben we het net even hoe we hebben nou zitten, maar in het allereerste bovenste tonnen. Toen kwam Jereveen weer op bakboord aan. En toen konden ze er net verdelen. De beslissing kwam te let. Leiden even helemaal stil. Kwamen er al die rode scootjes bij. En nou zak je ze al en al. Op een achtste plak. Achtste lezen ze nou. Ja. Langwaar gaat je rust ziende om het tonnen. Nou, hier is nog volop strijd. En Lemmer. Tussen Grauw, Akrum en Ja, Zuidwesthoeken. hier is een enorme loefpartij zelfs. Ja. En daar wil Lemmer net omhoog, want het Sjuwe, die kiest ervoor om de Grauw wil net dat de Akkermus boven hun uitkomen. Die gaat extreem omheen. Zuidwesthoek met ik mooi. Lemmer denkt, ga je maar een heel lang in het veld uit zielen. Ik giep je. En ga in rechte lijn op het hek aan, de gate. Nou, en zo Ljouwert er ik van profiteren kennen. Want Ljouwert leidt daar weer boppen. En die kiest iedere keer helemaal die route. Ik in het Vaardewiense rak, want we weten dat mooi en op een delbaan dan kun je die baan aankruisen voor de winst, als dat dan heet. Dus eerst een keer op stuurboord, dan op bakboord. Giepje. En als daar wat meer winst zit en je bent vrij van de oren, kun je dat een heel soort voordeel opleveren. Ik heb goed nieuws voor alle fans van het Huizemerscootje. Want Huizem is van het laatste plak al. Huizem leidt nou 12e en wat zijn die gaat als tredjende om de bovenste tonnen. De Grutske koprenner, Jereveen. In dat prachtige shotje van een drone van Bob Au. Ja, en dan deelt er ik een tikje uit hè, qua punten Ja, in het algemeen klassement straks. Zeker. Want dan ben er op de posities 2, 3, 4 en 5. Die staan dan heel deun bij elkaar. Wil zij er aan het shooter in en ze rennen er ik nou uit in deze wedstrijd. Ja. Ja, dit is overmacht. Dit is Lemmer en Ljouwert ten eerst elkaar. En dat is alleen maar alle hier in het voordeel van Jereveen. Ja. Let ze maar vjochtje. Die laken het erom, ja. We hebben alle scootjes weer om die bovenste tonnen heen. Maar wat zijn dus op het laatste plak. Hier ben we onboord bij het Jennewoudste scootje. Gongen als zonde om die tonnen. Lezen dus zon in de wedstrijd. Ja, we zien hier de eerste wedstrijd op een Lemmer. Maar het is de dag van de commissie Ljouwert. De Ljouwerter zeggen we dan. En daarom zeggen wij van de morgen dat burgemeester Buma van Ljouwert bij de routebespreking weer. En Maaike praat ik eventjes met hem. Nou ja, Ljouwert is de Ljouwerter. Het wordt georganiseerd door het Ljouwerter comité. Dus dat is al een reden om hier te wezen. En ik ben de beschermheer van het Ljouwerter scootje.
En dan zien we even op de Lemmer. Is dat een mooie wedstrijd wat je dan naar je tjoggen? Zeker, op het Iselmar is mooi. En het begin is hier zo mooi in het centrum van de Lemmer. Dus ja, ik heb er echt nog aan. En ben je van oudsher een beetje scootje leefhebber? Nou jawel, ik kom uit Snits. Dus de Snekerpan, dat wie is scootje. En als het op een Snitse Mar weer, dan gingen we met ons eigen bootje naar de Snitse Mar om te zien. Dus ja, mijn hele leven al zag ik het scootje zien. Dus nog wel een beetje misschien voor de Snekerpan. Ik al doet hij dit kampioenschap helaas net met mij. Maar vanuit de titel echt een Ljouwerter scootje fan? Ljouwert, maar de gemeente Ljouwert had meer scootjes. Grauw, wat echt altijd voor in mei wacht. En Huzum, dit hier ek in de problemen, maar Huzum is ook een Ljouwerter scootje in de gemeente. Van waar zullen jou het scootjes zien bekend? Nou, ik zit naar het startschip, dus ik ga het mooiste plak eigenlijk voor het bekend van het scootje zien. Ja, dat is een heel mooi plakje hier op het startschip. Maar ik kan je vertellen dat je het voor de televisie ook heel goed kan kennen. En we zeggen nou, ze krijgt ik dat de Heerenveen deze keer keers van de orentonnen, de tonnen die het richting het gemaal gaat. En dat docht nou ik Ljouwert als binnenste skip op het tweede plak. En dat zou betjutten kennen dat de wien draait. En we zeggen ik niet correct dat de bopperste tonnen al wat versleept waren. En als je daar net op lette en je ziet ze had 3 routes zijn, nou dat weer de slag. En nou is just in één keer van, de wien draait wat, de baan wordt verlijnd en daar ben die adviseurs voor. Ze kiezen voor de slag naar het Woudegemaal. Wils Grauw. Grauw nog wel. Ja. Maar en die komt er ik heel deun bij, hè? Want ze draaien haast gelijk met de Lemmer nou om die onderste ton heen. Zij waren ik dwongen, ze krijgt een loefdueltje. Ja, ze komen wel leeg uit. Maar ze hebben volledig vrije wien. En ze mat natuurlijk ook onvallen. Ja, Ian leidt Heerenveen, leidt er wel wat uit. 2 nou Ljouwert. Ik hier Grauw nou als derde, maar vlak daarachter de Lemmer als vierde. En dan nou de Zuidwesthoeken als nummer 5. En waar is Akkerum die is Akkerum, die gaat nou om de tonnen. Die gaan dan als 6e om de tonnen. Die gaan ik richting het gemaal. En Jennewoud zit er ik dichtbij. En de Jouwer. Die is ik op schoot. En de Jouwer. Het bin eens de eerste size zon in het klassement, maar de Zuidwesthoeken ertussen. Zat ze hier in de wedstrijd lezen. En dat hebben we dus jongen. Ja, dat wie hebben op Waasdie op. Nee, dat wie net op wat zijn we het. Ik weet het niet meer welke dagen het binnen terug alle uitvallen, reisdagen en die hele routes die terug al komen jukst binnen. Maar ben we vandaag jongens keer? Ben je het Waasie? Ben wel Waasie. Het is joh te Ljouwert daai op een Lemmer. Waasie. Nou. En daar word ik keerst. En daar word ik nog gewoon hier de sport die aan joh. Het is een superwaanzie van Friesland. Superwaanzie is het ik voor Sietse Brouwer van Heerenveen, want die shut al die scootjes achter hem wrakselen ingevoerd. Voor u is prachtig mooi. Voor hun is het schitterend dat ze hier nou 4 op kop Einswol voor in de jaar. Ze kiezen nou voor de slag helemaal naar het Woudegemaal. En ik hier zelfs een heel soort mensen op een kant. En dan is, ja, dan hebben ze al een 130 meter voorsprong op Willem Zwara. Die liep het nou op een tweede plak te lezen. In dit beeld kerst heel mooi zien hoe ze de Troddy Gate gaan binnen. En hoe die ene helft van de scootjes kiest voor de slag naar het Gemaalta en de orenheld kiest voor de slag naar de Polderdikta. En dat betekent dat die baan er prachtig in leidt. Dat ken net oors, nee. Ljouwert. Goed om te zien dat ze er Joet mooi bij zitten. En dat het vertuten die in het, denk ik. En als het nou echt om die zwedden gaat of dat het in de holle zit, dat maakt het net hier zo vreselijke volle uit. Maar het gaat in elk geval beter als de aanroende dagen. Links in beeld. Grauw voorop dan in dat linkerkopgroepje steeds maar.
achter de Zuidwesthoek. En die Zuidwesthoek die had een gong hier. Die rent de hele tijd een 8 knopen. En dat is echt haast wel een oorlknoop hudder dan de orenskoetjes. Maar ja, ze wil voorbij nog. Maar ze ben wel wat achteruit zielt. Ja, ze hebben op het 4e plakje lijn. Maar ze vallen er ik net tussenuit, hè? Dat hebben ik wel eens jongen maar de Zuidwesthoek. Lemmer. Op het eigen thuiswetter. Ja, komt ik wat in de problemen. Hier, Nies krijgt toch maar Heerenveen een behoorlijk gat. Die ik net zo volle oors als Heerenveen. Maar ja, dan... Misschien was ze krijgt iets meer wie in haar. Want het lijkt toch wel dat het ietsje rijstiger wordt. Ja, daar waren specifiek nog naar vragen hè, van de morgen bij de routebespreking. Van Gitte Wiender vermid ik een beetje uit? Nee, zei Jan Jonkman heel kordaat. Die geen twijfel over. Nee, de wien die bloedt steen. Maar het is voor u ook heel moeilijk, want wij moeten het een beetje interpreteren. Maar hoe scheef ze gaan, want ja, we hebben hier geen blower onderin. En als de Bob op schip is, dan kun je dat beter vernemen. En het liep het heel stabiel al hier. Lemmer het wel voor een orenslag kiezen, hè? Die is eerst opgegaan naar het gemaal, maar door al vrij gauw ben ze door de wind gaan en zitten nu in het midden van het veld. Hij misschien ik wat anticipeert op die tonnen die er wat oorzinlijn is, die bopperste tonnen. Nou, bakboord op die tonnen. Ze maken nog een aardig handje. Nou, dan zien we hier hoe wiet het veld eruit luidt. En wat mij opvalt is dat het Heerenveen hier volle jeder door de wiengong is als Ljouwert. Ljouwert had de slag volle via de trosetten. Had hij hem dan wat oerzield. Want Heerenveen liep het gewoon redelijk rucht op die tonnen om het te kennen. En oerzielen is, ja, dat is net gunstig. Nu zien we daar links Ljouwert. Het zijn hele lichte stipjes op dit moment. Hier, nou even mooi weer dichterbij. En laten we langwarkers even nemen. Die had, ja, dat maakt toch ik wel eens een keer. Die hebben we nog net zo volle neemt. Andries Brouwer. Die zielt er het ik goed terug. Hij had wel op een jongende plakje, maar had nog wel aansluiting ik bij de jouwer Akkeren met Jenne Woord. En daar is Grauw. En daar wordt even schoen. Ja. En die mat al, wat al had ik geen voorrang, maar komt straks oerbakboot onder betonnen. En dan liek je de lemsters prooi te worden voor de grauwste scootje. Het is nog een eindje. Maar dat kunnen we concluderen. Een minnenstart van Grauw. Een middenstart van Grauw en weer naar voren tassielt. Dat doen ze alle keren wel. Als ze dan om die eerste tonnen komen, nou, ze hebben zelfs het ziende lijn. En nu doen ze weer mij in de kopgroep. Achter Heerenveen, dat bloedt wel gewoon op 1. Maar Grauw, 2, 3, 4. Ja, die komt ik heel dicht bij Ljouwert. En daar hebben we nou een mooie hoesje van. Oh nee, dit is jawel, ja. Dit is Grauw. Dus Grauw, maar daarachter om de Zuidwesthoeken. En dan boppen in het veld, daar is Ljouwert. En Lemmer. En Wiels Heerenveen alweer op de ton is. Die slaat een heel groot gat. Ik weer voor de goede slag kiezen. Ja, het is zo druk. Blijft er aardig scheef in. Ja, niet de voordeel.
En ken die de Ja, tonnen ronde? Ja, nou ja, dat ze ken ik, ze mat aan deze kant del, dus ze Ja. mat toch altijd het Ze mat hoorde ik eronder net boven bedoel. Nee. del, dus dat komt altijd goed. Maar er zit nog een gatje. Ljouwert het tweede plakje te pakken. En hier is het al dat je de grauwste zegt van anticiperen. Hoe kom ik nou straks met die orenscootjes uit? Ze kennen via de trossielen, maar dat doen ze net. Ze kiezen er al voor om op die door de wind te gaan en dan is het nieuwsgierig. Ze krijgt de grauwstes vlak achter de lemstesdel. Nou komen de lemstes hier hoe stuurboord aan. Haren heen gewoon. Ja. Die denken. En wat doet Grauw? Zet Grauw terug, roept hij al. Nou, zouden ze in feite bij de Grauw kiest er gewoon voor. In feite konden ze het weer trossielen, maar die lemmer ik goed. Ze lieten gewoon zien, jongens. We blijven heen gewoon haren, we maken God voor hem. En als het mag, dan geven we nog wat in de wien op. Maar het is Grauw wat het lemste scootje voorbij gaat. En de lemmer op Fjouwer. Zuidwesthoek en Akrum. Akrum binnen een skip. Dus die wordt 5. En Zuidwesthoek is 6. Ja, en dan jouwt Auke de Groot goed partij nog. Ja, dat prima. Dat doet heel best. Maar doet het hier op Isselmar wel vaker heel goed in een Lems erbij. 2023, tweede. Op de Wazie. En vorig jaar nog op de tweede dag op een Lemmer een derde plak. Dus de Zuidwesthoeken en de Lems erbij, dat accordeert wel. En ik ken me ik nog heugen dat zij hier toen ik eens een keer een inhaalwedstrijd had. Toen we en dat we een wedstrijd op de Veen op Jennewaard uitvallen. En toen moesten ze een sleepstart doen. Omdat dat gebroekelijk is op die wetters. En dat weer een prachtig gezicht. En toen woonden ze 2 wedstrijden achter elkaar hier op de Isselmar. Nou ja, ze komen ik van het Isselmar al hier, maar dan in de Lems erbij. En net voor Starum. Dus dit wetter leidt het Zuidwesthoek scootje wel. Jennewaard en de Jouwers zit vlak bij elkaar. En dan is ik Jennewaard. De Jouwer voorbij, hè? Of hier niet krijgt er al. Ja, dat... Of zie je het heel dicht bij elkaar. Zit heel dicht bij elkaar. Lang waar hele mannen. En drachten. Als je rugs huizen komen. Die zal dan als 12 domme tonnen gaan. En wat zijn als tredje. Nou, het is juist wel dat in dat voor de winste rek dat er weer eentje is die het heel dal de boetekant op ziet. Nou is dat Lemmer. Die helemaal. En de jouwe doet dat ik liek het wel. Ja, en dan is het altijd Herm gaat naar helemaal rechts, helemaal links. Ja, dat is. Zij denken dat er wat meer winst heeft en ze zullen hun concurrentie direct bij elkaar kluten. En dan was het de kar om vrije wien te gaan. En vrije wien is altijd goed. Ja, de laatste om de bopperste tonnen gaat, dan gaat de eerste al haast om de onderste tonnen. Safia leidt het uit elkaar. Wat zijn? Maar ondertussen ben je wel een uur en een kwartier om het wedstrijd. Nou, van Koppa, Jervingen, onleiding, even bedriegen door de Jouwer. Maar die is helemaal voortzak. Ja, en Jervingen het een godslijn. Een gigantisch god. Het is een 330 meter. Sietse Brouwer. En wat willen die man graag, hè? Hoe vaak hebben ze al heel dicht bij het kampioenschap zitten. Een heel soort tweede plakje zielt. Het zou de tweede overwinning op regen wezen voor het Jervingen.
Dat wie een wikkel haast 14. Dat komt er wel die vrije dagen. Ja, maar dat hield hij wel maar een vrije dag ertussen. Of een allerlaatste wedstrijd ertussen. Maar het zou wel de derde overwinning op rij geweest. Dat is wel echt heel knap. Nou zullen we lemmer weer kromgiepje. Omdat ik wil zeggen dat de wien is heel iets stevig. Ja. En scootjes die het maar minder wien wat beter doggen, die hebben dit kampioenschap in elk geval wat naaideal. Sietse Brouwer achterop. En kiest weer ja. de slag nou het Woudegemaal. En sjog eens even wat een god daartussen zit. Dat kan haast net meer misgaan, Sonja, zei ze. Ik ben altijd gevaarlijk, dat soort uitspraken, maar... En had Ljouwert, die nou de onvierder is van de achtervolgers... het lek boven terwijl de oude zwudden erom te knopen. Ja, je weet het nooit. Je weet het net. Dat ken ik. Wat hij zei, zelfs ik zei, dat ken ik in de holle zitten. Dat je daar te volle miljoenen gang binnen. En nou ja, het stekt heel nauw. Dat het Rikutlijn. Die naaie zwudden, dat moet alle keer goed op elkaar afstemd wezen. En dat hier ze net helemaal goed van elkaar. Nou, dan het al speelde maar weer op. En van de morgen om 8 uur wien ze hier al op en maar. En ja, doe je het goed. Kwam net heel mooi te start. Nee. Had echt wel skippen in helimatten. Wat wie hun eerste tonnen Size. Ja. Nou, dan... Dus van nou een 6e plak naar een 2e plakje, dat is heel best. En hier ik wel, als ze om die boppers te tonnen gaan, dan hebben we heel iets wat garage op de achtergrond. En dat komt omdat het skip met alle supporters van de Ljouters lijkt vlakbij ons. Vlakbij het skip van de omroep. Dus ja, dat jaren we dan op de camera's die het hier bij ons onboord staan. Hier ben ze, de Ljouters. Die het in de wedstrijd tweede lezen. En het is ook nog de wedstrijd van de Ljouter Commissie. Grauw op trein. Grauw gaat weer naar de Polderdiek. En Lemmer gaat weer naar het gemaal. Albert Visser voorop. Manje zeggen we dat Lemmer hield iets voorop laai en dat Heerenveen ze in het laatste cruiserak voorbij gingen. En toen zien we dat Albert even van voren naar achteren roen op het dek. En toen heb ik Jasper maar eens even vragen, wat zou je hem heid doen? Nou, heid hier zijn dat het echt nog wel koer, dat ze gewoon terugzielen moesten. En dat ze maar meer druk misschien Heerenveen nog wel weer voorbij kon. Dat is correct net slag. Het weer een heel spannende finish. Dat slag ik correct net. Maar Albert nam doe even een coachende rol op. Akram als 5e om het tonnen. Zuidwesthoeken als 6e. En dan is de Jouwer weer een plakje afzakken. Want Jenne Wout gaat nu als zonde om het tonnen en de Jouwer als 8e. Grauw kiest ik de hele tijd toch wel dezelfde slag. Naar de Polderdiek. Naar de Polderdiek, dat bevalt goed. Jennewoud, die gaat nooit gemaal. Hier aan boord bij de Jennewouds. Dat is een hele jonge ploeg, dat zie ik wel.
Heerenveen. Fotografenbootje erbij. Voor de mooie plaatsjes. Heel nul boppien, hartstikke bitter schemmer. Nou, bij het piepje van de Woude Gemaal, daar zit Heerenveen. En hier links helemaal in beeld, dat is Grauw. Achter Grauw de Zuidwesthoeken en de Jouwer. En dit zielt achter Heerenveen aan. Akrum en Jerwald. Daartussenin zitten nog Ljouwert en de Lemmer. Hier de Lemmer. Uitzijn van het eerste plak is de spannende strijd. Maar wij vallen nou wel eens even wat stil. Dat komt ook omdat dat Safir, de slagen uit het veldmaatje. Er is haast geen ien die toch het midden van het veld zielt. Zo zie je weer. Dat zeggen we niet. Krijgt wel, maar het is geen ien bevallen. Echt weer echt de uithoeking van de baan op. Nou, hier zien we dat mooi. Nou, als enigste daar gaat er ien door de midden. En dat zal de Jouwer wezen. Maar dat maak je hele goede eigen, hè? Het is wel mooi te zien hoe het wedstrijdveld erheen laat hier. In die baai. Grauw. Op bij de polderdiek. Zo vier mogelijk. De man voorop. Je houdt het aan. Want je, dat zeiden we, die boten die er varen, die hebben alle jochten. Is juist nog beter hoe dicht dat ze erbij zitten. Nou waren er van de morgen op routebespreking. Ik zei van we lezen er misschien gele tonsjes in. Dat is dan een virtuele wal. Die hebben we nog net jongen. Nee, en waarom lezen ze die erin? Dat is om even nog de wedstrijd spannender te maken. Dat ze gewoon jette troden wie matten. Dat het opkeert. Maar in dit geval, ja. Is het net denk nedig? Ik net dat het echt nedig is. Want in soort de slag aan de ene kant echt zo duidelijk worden. Want ze kerst beide kanten een heel eind steeds maar opzielen. Dus ja, het is nog in liekwicht, steeds maar de bakbootkant of de stuurboordkant van de baan. Nou, dat zeggen we hield dit wel. Dat uiteindelijk net uitmaakt. En Sietse Brouwer. In 2000 weer voor het eerst skipper op dit scootje. En hij helde door als debuterende skipper dadelijk al een tweede plakje. En ik in 2018. De memorabele 2018. Oh, die vreselijk spannende finale doe. Toen de sluwe Douwe Visser, de jonge hoen van het Heerenveense scootje, even een lesje leerden. Toch een hele tactische slag ze voor te drukken. De dragste scootje lieten ze er even bij tussen. Nou, dat 4 mm werk, dat wie ik een hartverzakking voor haast iedereen. Maar hielden ze toen even al iets wat meer wit. Hielden ze toen al een kampioenschap in de Boezehaan. Maar ja, voor het ziel en voor de wedstrijd en voor de slagjouwing en voor de meesten, is dat het mooiste wat er is. Die situatie zit bij mij op stip op nummer 1 van de mooiste actie in het scootjesiel. De mooiste finish op de finale dag. De mooiste finale. En de mooiste finale. Ja, dus 2018 werd tweede. Echt op een ziende punt, nevens mij. 2019, ik tweede. Toen hebben we 2 jaar net zield. In 2022 was er vierde, 23 derde en 24 weer tweede. Dus ja, al 4 keer tweede winnen. Dan krijg je haast de lijst van het Joop Zoetemelk syndroom. Maar het gaat nou poer best. Hij leidt eerste in deze wedstrijd. En als dat bloedt, en daar lijkt het wel op, dan komt er Wutrik eerste in het klassement naar Joet. Maar dan moet er altijd nog 3 wedstrijden zield worden. En het leidt nog dicht bij elkaar. Dus het wil net zeggen dat het dit hier wel helpt, maar hij doet volop mooi. En waar ik dicht bij elkaar lezen, dat is Ljouwert en Grauw. Hier zullen we het groene scootje achter de tonnen aankomen van Ljouwert. En Grauw, die keert ervoor om die slag daar helemaal bij de polderdiek. En die zullen we hier nog zo aankomen. Ja, Grauw en Ljouwert, die zitten dicht bij elkaar. Maar ik hier weer
liek het Ljouwert een soort wien te hebben. En van iedere hoek liek het weer heel tijd oors. En wat je nou mooi aan spelen kennen, als je nou even oer het skip van Grauwsjug en op de horizon, oer het Ljouwert als goed ziet, bleef die horizon hetzelfde. Zat peilen ze van het achterdek al. En stiert die horizon stil, het punt op de horizon, dan haast aanvaringskoers. Oké. En zo sjuggen ze dat ze de verdel kennen, maar het liek het erop dat grauw. En ze kennen heger en heger. Maar dit is heel dicht bij elkaar voor de goeie. Het is wel grauw wat op stuurboord komt. Ja, nee. Ljouwert op bakboord. En Ljouwert op bakboord. Je kan Ljouwert dan in één keer. Ze maakt nog wel een keer terug heen, maar zitten ze in die lijn van de tonnen, dan kan ze er een keer omheen. Maar er zit nog een kotje. Ja. En dus dat wordt voor de Ljouwert dus nog heel dreig, want grauw maakt het even spannend voor Ljouwert. Ze binden nog voor. En ze kennen ik als eerst om de ton heen. Hier rond is er. En ik heb een collega Haan die het jarenlang verslag die heeft van het scootjesielen. En die zou nou wel zeggen, ze kennen Willem Zwaga oer-Iertske Biensis in de kont sieren. We weten al je wat het is. Ja. Zulke mooie uitdrukkings heb ik net paraat. Maar dat dit spannend is, dat is wel duidelijk. En bij Grauw zie je nog wel heel tijd dat broekreefje erin. Dus, maar je toch, nou rint, bij jou maakt het toch wel weer een liedskotje. Ja. En Lemmer zit er ik nog achter. Die je het nou Lemmer als vierde om het tonnen. Vierde, ja. Ik kreeg een berichtje op mijn telefoon binnen. Want we hebben natuurlijk Rinus de Jong van de Jouwer. Hebben al, collega Arjen de Boer die zei het heel tijd kamikaze Rinus. Maar we hebben Mikkel Rinus de Racer neemt. En we hebben hem al Risico Rinus neemt. Ik krijg nou een berichtje van hem en die zei Reverse Rinus. Omdat er dus wat achteruit zielt. Het op het tweede plaklijn en lijkt nou op het achtste plak. Ja, dan is het het Reverse. Ik vind het wel wat sneu voor Rinus. Ja, dat we alleen nog voor Rinus maar bijnaam betekenen. Waarom doen we dat 3 jaar net? Ja. Dus van nou vind ik dat we genoeg namen. Maar nou... We hebben nou vissen van Grauw wel eens Max Verstappen neemt. Oké. Nou, die doet het hier ik wat minder. Dus die vergelijking die hebben we dan ik weggelegd. Dat doogt nog, ja. Het is Grauw, daarachter, hier, ja, dan... Je zegt ik altijd wel wat van de lichaamshouding, hè? Ja. Je zit al wat te laat niet in. Je bent drok ontstreden, maar jij wat. Ze trouwens wel dat de Zuidwesthoek nou Akrum weer voorbij is, hè? Dus die hebben we van plak verwisselen. Zuidwesthoek nou 5e, Akrum 6e. En dan is jouw toch weer in de street, maar jij wat? Ja. Jij wat? Dus wie en die krijgt al voorbij, hè? Ja, maar nu is de jouwer weer binnen skip dan. En heel knap, mengt ik lang warm daar, ja. We praten wel over de middenmoot, maar ze doen het wel mooi. En komen ze nou ik boord om boord. Voor de oorlogsgoedjes bij de volgende ton. Hieronder in beeld het finishskip, het startskip, wat nou finishskip wordt. En die is ontvaren. Meestal jouwt dat aan dat ze richting de finish varen. Van de morgen is Dirk even hoe praten over waar finishen we. Want het is er toch wel gebruikelijk om in een wien op te finishen, in een cruiserekje. Maar ja, je wil ik graag voor het publiek finishen. Dat het zo ik wel bij de gate komen kennen, zei Bouke Kuppers, de wedstrijdleider. Dat het is even nou wat je wedstrijd lezen gaan. Drachten gaat om de tonnen. En dan helpt Huzem ik weer een plakje op. Want de hele mannen komt naar Huzem. En ik heb wat zijn nog net zien. Oh, die komt er ook aan. Wat zijn trekje. Dan hebben we nou de volg waar er 1 Heerenveen, 2 Ljouwert, 3 Grauw, 4 Lemmer, 5 Zuidwesthoeken, 6 Akrum, 7 de Jouwer, 8 Jennewaard, 9 Langbaar,
10 drachten, halve huizen, tolve de hele mannen en tretjen wat zijn. Het zo haast budgetten dat we... Nou, we weten het nog net, maar dat we nou nog een keer door de gate gaan en dan... Misschien naar de finish, dan toch bij de boppetonnen, want zo zei het al. Hier daar vaart het startschip, de 7 Wolden. Mooi, skipper Peke Ritsma. Ja, skipper Peke Ritsma. Wat Waarvan een moet ik even zien het sinds hij zet op een routebespreking. Want het is het laatste jaar dat hij het finish en startschip skippert, zeg maar, steward. En dan had er dat zo'n 50 jaar dien. Zo'n 50 jaar, Elke. Ja, ik wie fjouwer toen. Ja, dat was nooit ik. Ik weet het net meer, no? Nee, maar dat is een prestatie. Maar, en de manier waarop... Hij had er één hier tussenuit west, want toen is er invallen als skipper op het Lemster scootje. En dan zie je ik zei ze Peke Ritsma, natuurlijk een hele bekende Lemster namen. Rinsje Ritsma, wie ik scootjeskipper, ik kampioen west, dat wie zien huid. En de oren Rinsje Ritsma, de reetrieder, dat is een omkesisser van Peke. En Edo Ritsma, die in het bestuur zit van de SKS, dat is weer een zoon van Peke Ritsma. Nee. Ja, en hij vulde het gatje toen op toen Jelle Rijenga net meer op het scootje. Zielen mocht nevens mij en die als tussenier en na hem kwam Ale Zwerver op het scootje. Al je Lemsters, ze hadden wel aardig potentieel, hè, wij uit Putten kennen. Oh, er ben je een soort skippers hier op een lemmer, hè? Johannes Meter, Wennetje Rik. Ja. Ziet ze op, maar het hier nog een skipper west, maar praten we echt door heel lang linie. Maar hij nam dus Oskiën ja. En mooi. De Lemster humor, die zie je dan haar. Hij kreeg een blom. Hij zei, ja, zet ze maar weer in de vage, want gaan ze gelijk weer wetter. Maar... Kessen de beter litten. Ja. Ja. Waarom in de wedstrijd? Is het Heerenveen dat al heel lang weer om de onderste ton heen is. Daar schuift hem daarachter. En die is zijn voorsprong aan het uitbreiden. Ja, hoe vier moet je voorlezen? Daar krijg je geen extra punten voor. Maar dit jouwt wel een mentale kracht, een dreun aan de oren en een hele manier van de Gerben van Maan en het scootje van Heerenveen. Maar daarachter is het wel spannend, ja? Tussen Grauw, Ljouwert, De Lemmer, Huzum, Zuidwesthoeken en Akkerum. Grauw weer. Grauw om de tonnen. Die leidt nou voor Ljouwert. Want Ljouwert moet die ronding nog inzetten. Die gaat nou om die tonnen. Wil ze Grauw er al omheen is. Dus ja, Grauw leidt nou weer voor. Ik ken dat maar haast net. Ja, die had verder wind. Het is haast zijn grom hoe ze om die ton heen gaan. Het is nou echt zo van wat hel is uit het kruisrak. We gaan niet correct heel te doen. Ik vind de wind skift ik een beetje ligt het. De Grauwsters kennen hier al volle heger om die tonnen heen. En dat zou nog wel wat verrassingen in de wedstrijd Jan kennen. Daar hebben de Lemsters ik al die Jasper Visser die het dezelfde slag in als in Omke Douwen. Daarachter komen Zuidwesthoeken en Akken. En die lijn ze krijg ik haast door een touwtje. Kier ze beide ik voor een oren tonnen. Heerenveen weer op naar het gemaal. En lezen er een heel lang uit. Dat verschil is groot. En ik het scootje wat ik al in de skiën is ook al heel vaak kampioen geweest is. Ik mooi vaak een Brouwer aan het helm houdt. Tjette Brouwer. Hij Pieter is er een paar keer kampioen geweest. En zo ziet ze dan eens een keer ik het eerste plakje kennen in het kampioenschap. Hij is het op waai. In ieder geval de Daio-winning.
Nou, in de gates. Het scootje van Langwaar. Zielt je een hele mooie wedstrijd. Bij de orentonnen, de jouwer. Ik heb correct even teld, Sontje een keer kampioen. Het Jereveense scootje. Maar de laatste keer is al een Skoftlien. Dat wie in 2010. Maar hij Pieter on het helmhout. Je vindt toch dat Langwaar minder om de tonnen komt. Jenne wordt rond een better, komt er gelijk heger uit. Maar ja, dan, het is dan Langwaar wel een heel goed voor de Wiense rak zield had. Het is een scootje met een heel soort tuig. Nou, dat is een voordeel in een vooral ik voor de Wiense rek. Het finishskip. Mooi, de rode tonsjes om boord. Ja, en dan liep het er dan toch... bij het publiek. Of er komt een heel iets cruiserekje in. Zodat ze eens maar vanuit de gate, dat ze dan een lietshandje meegemaakt dat het publiek toch wat meer van een finish mooi krijgt. Maar ja, zo ken ik... hier zullen ze... Ja. Hier heb ik de... Sure. Mooi, ja, de Sunlights finishen wordt het net. Ze lezen me nog natuurlijk... maar je ziet ook hoe het teamwork is. Hè? Dit wordt al hier onstuurd van dat de start, finish, skip. Al hier in contact met portofoons. En dan mooi borgmeester van Ljouwert wat straks de heer Buma op de toeter drukken om de scootjes uit te shitten. Toetering. Altijd toetering, ja. En ja, hij shut zijn Ljouwert scootje. Goed streetlevering. Ja. Dat is ook echt een hele mooie street tussen die nummers 2 en 3. En dan daarachter weer tussen de nummers 4, 5 en 6. En hoeveel scootjes had Ljouwert in de gemeente? De gemeente, Nou, wat heeft ze in de Ljouwert, gemeente Ljouwert? Huizen, Grauw. Dat ben ze. Ja. Ja, want Akkerum je bij Jereveen. En Jereveen natuurlijk zelfs ik. Ja. Jereveen is alweer haast bij die bovenste tonnen. Dan zal dit de laatste keer wezen. We hadden het nog net bevestigd mooie vlagen, maar we binnen al een uur en een 40 minuten ontzielen haast. Dus qua tijd en qua wedstrijd, ja, daarachter nog wel wat, maar... En dan hopen we iedere keer weer op een finale die de laatste dag beslikken wordt. Maar ja. Nou, als zij staat er ook in, dan... Ja, ja, want Jereveen slaagt echt een goede slag, hè? Maar nou zijn er natuurlijk wel meerdere scootjes die ik nog op het vinkentouw zitten. Ja, maar... En Jereveen heeft natuurlijk die oude look, hè? Die van Tretjenpunten. Die kennen geen minder dag hebben. Geen minder wedstrijd hebben. Want dan zak je ze dadelijk een heel lang in het klassement. Maar wat duidelijk is dat ze het schip onder praat hebben. Dat het team klopt. Wie en ik nog wel eens een keer waar de kritische vraag stelt. Omdat er een heel soort... Nou, Harmen, ex-skipper West op Langwaar, zit nou op het voordek. Jaap Jongsma, adviseur achterop. En hier op opstekker Jens Jongsma, de zoon van Jaap. Ik wil adviseur West op het Jereveen. Ik denk van... Binnen rolverdelingen, je net iedereen te volle kapiteins op in je skip, je het werkje nou. We zullen ze hebben het goed oppraat. De afspraken zijn goed en die wil ik nou volgen, want door een keer aan het zielen. Maar net vierde dat ik drinken nog op het skip zit, hè? Ja. De zus van Harmen en Sietse. Docht ik mooi, allebei van Pieter Brouwer, die zielen op het Jereveense scootje.
Zat Hardenhout dat heel graag woe. En achterop zie ik altijd hier zitten, maar die had eigenlijk altijd goal genomen. Maar de Friese vlaggen erop, dat is 11 meter. De squaszoon van Pieter Daan Seesmer, de man van drinken. Ja, dus ik familie. Nou, bij alle je familie van me komen, maar dit is wel een hele dichte familie die met elkaar hier in de SKS 2024 mooi doet op de Gerber van Maan. En die zorgen we nou van achteren onderwijs op de Eftergroen, Lemmer en daar moet straks de finish in lezen. We gaan nog geen bevestiging gaan. Dat de finish erin loopt. Nee. Mooi en vlagen. Maar het is nieuwsgierig om te zien hoe het uitkomt met Ljouwert en Grauw. Want die wien behoorlijk met elkaar in gevjocht. Ljouwert die komt op bakboord. En Grauw komt op stuurboord. Ja, dan zit het weer heel dicht. Dit is een hele mooie street. Maar... Nou... Ik denk dat Grauw zijn nood te pakken heeft. Nee, Grauw ze gaan erachter geen risico. Het zou ik heel dom wezen. Want ik al denk dat het kan. Maar ze gaan er gewoon safe. Want en Grauw is natuurlijk nog een heel tijd full line in de street voor het kampioenschap. Absoluut, die doet het mooi. Net al. En Ljouwert doet ik mooi. Het verschil tussen Grauw en Ljouwert is ik maar heel iets. Hè. Dat is maar 1,1 punt. Ois is het maar 1 punt, maar omdat Grauw een die-winning heeft, wordt dat 1,1 punt. Maar Ljouwert dus op het tweede plak. Maar krijgt als het vorige cruiserek, het is een full-eindige street. Het is haast identiek. Het is ik nog net uit eten. Want dan krijgen we aan dat lange vaderwiense rek nog. En we weten van Douw Visser en zijn adviseurs zelfs dat echte wedstrijdziel is binnen. Dus die hebben misschien nog een trucje voor de finish aan. Lemmers zit er ook wel aardig dichtbij. Ja, dan is het nieuwsgierig, want we krijgen nou ja, ik ginne vanuit straks de finish erin. Maar dan krijgen we een kwart cruiserekje nou, het midden van de baan. Dan komen al die scootjes die het verder wingen, die komen er ook om. Die komen er ook om. En dan, als het zat dicht bij elkaar loopt, hadden noemen ze 2 treien en fjouwer. Nog alle kans om wat tactisch uit hun hege hoer te hellen. Maar je wordt natuurlijk ik net jeder een sein jong dat die finish erin leidt. Pas als ze om de onderste tonnen binnen, denk ik. Voor de onderste tonnen. Voor de onderste tonnen, maar ze moet wel al een keer om die boppes te wijzen, toch? Nee, dat is op zich net nodig. Oh. Nee, het gaat er alleen nog om dat het, als je dwaande bent om het cruiserek in te sturen, dan mag je weten dat er een finish in leidt. Want daar mag want dan mag ik een hele hoge route kiezen. Nou is het voor Jereveen maakt het niet uit als er bakboord of stuurboord omgaan. Want het gat is ongeveer een 650 meter. Ja, dat is gigantisch. Heel groot. Nou, dat zien we hier ik wel. Ja. Ja. Dat je er dan zo uitrennen kennen. Ja, en toch zie je dat heel vaak. Hè? Als het 1 keer maar die vrije wien heeft in eigen slagen een bepaalde kist. Ja, dan kerst uitrennen. En de rest het altijd rekken te houden met die orenskoetsjes die ik nog in de wedstrijd zitten. Nou, dat hoe zij nou net. Ik ga akker hem op een 5e plak. Dan Zuidwesthoeken 6. En dan is Jenne Woord. Die is wat al gezakt. Die is oudzakken. Jouweren. Want ik lang zit waar. Achter de Zuidwesthoeken. Ja. Want ik lang waar. Die nou om de boppers te tonnen gaat. Die is Jenne Woord voorbij. Ja. Dan wordt dit de minste wedstrijd van Jenne Woord ontnoot. Hè? Als ze op dat nog een plak lezen duwen. En
achter Janne wat. Drachten. Daar En- komt Huzem ook aan. Maar Huzem leidt op stuurboord, dus die zal rond de jamatten. Ja. Ondertussen. En Ja, nou de beest maar- alweer. Ja, we hebben nu de handbrillen, ziet ze. Ja. We hebben nog geen zijn op de stadkotters, jongen. Finisskotter. Dat soort ik als ze kennen dat ze nog een ronde moeten. Dan moeten we maar even. Heel mooi om te zien hoe zie je die tonnen ronde. Die gearworking tussen die verschillende mannen op boord. Ongelooflijk. Nou hebben we het mooi in beeld. Wat een Finish onverschrikkelijke... hing het erin, hè? De Ja, finish hing het erin. Het wordt nou bevestigd. Ja. Hier zitten witte vlaggen met blauw blok. En dit scootje, de Gerben van Maan, die is op wij naar die finishline. Die dus in het midden van het veld leidt. Dat ik die voor de Wiense scootjes delmatten. Of mat ze dan om die finishline heen? Hoe zit dat? Ja, Elke? er is wel, soms wel per commissie verschillend. Maar in principe, ik ga net begrepen of... Ze hadden niet hoe zijn van de maar morgen het in is elk wel geval. hard was ja de haan inderdaad. Dat er wat hoe zijn was. Ja. Maar dat zal denk ik nou... wel mooi, maar we zullen het wel even zien als het toch of net. De rest onboord nou nog bij het Jereveense scootje. Die de rest om hen heen zien kennen. En ik zie... Even een slagje naar het gemaal. En dan nootro de wien. Naar die finishline. En dan gaan de handen weer omheen. En dan hebben ze een enorme slagslaan, Joert. Want mooi een eerste plakje Joert komt Jereveen op 14,7 punten. Nou, Janne Wout, die leidt achterin. Die komt op 21,3. En dat het er mooi te krijgen. Dat we natuurlijk, ik hield dit het gemiddelde uitrekening matten van Janne Wout. En dan een minder dag tikt er extra hut om. Tik dan nog hudder om. Ja. Nou ja, de Jouwer leidt op een zondeplakje. Die komt op 21,8. De Lemmer op een vierde plakje. Die komt op 23. Grauw op een derde plak nou nog. Die komt op 22,0. Dus het verschil wil dat er heel tijd nog maar 21 punten verschil weer tussen de 21 rijen. Dat wordt nou grutter. Tussen de nummer 1 en de achtervolgers. Dat verschil wordt volle grutter. Jereveen, hier haast bij de finish. De boordjes eromheen. Ja, ziet ze brouwen jou duidelijk even de visitekaartje aan hier in de Lemsterbaai. Hier. Je krijgt er geen extra punten voor, maar mooi Sandoer mag de eerste worden. Ja, lekker. Ja, Deze dat is zwakke. het. Ja. Nou, Ljouwert gaat als tweede om de onderste tonnen en Grauw als derde. En die gaat om de oren tonnen heen, dus die wil misschien nog wat beziekje. Een onvalslagje misschien nog. Ja, dat kan nog. Het is een liets kruisraakje naar de Ze finish. wil dat alle scootjes om die finishline heen gaan, hè? In het Vaderwinsterrek. Ze gaan er alle Ja. keer omheen. Oh, wat is het daar blij wezen. Want dit is echt een belangrijke, hè? Dit is heel wichtig. Pietse Brouwer, loopmeeske. Dankjewel.
Waar is de smaak te pakken? Ja, we hebben 8 te pakken inderdaad. Prima. 3 DAIU-winningen, wat is het voordeel daarvan? Maar ja, het voordeel is dat je elke dag de minste punten pakt en daar gaat het uiteindelijk om. Dus ja, mooi. Ja. Wat voor wedstrijd wie deze? Ja, prachtige wedstrijd weer. Alweer in. En mooi winstje natuurlijk. Goed voor de stad. Niet aardig macht. Ja, het werkt mooi, dat is dan wel een voordeel. Ik loop niet in bij de bovenboei. En toen moesten we het tweede rakje willen jou even wat pleegje. Dat kwam alleen maar een beetje dichter mij, maar dat ook wel wat maatje letter er. En dat is wel mooi voor u. En nou ja, volgens mij hebben we prima keuzes maken de hele tijd. En daar komen we mooi uitrennen. En ja, en de rest is natuurlijk ook maar in de slag. Ja, volgens mij hebben we het weer hartstikke goed in je hoort. Ja, absoluut. Het Goldwaard hield die grutter. Zegt een beetje achterom of zegt vooral naar voren? Nou, je zit altijd achterom, want het gaat om alle puntjes die belangrijk. En dus je moet er altijd de koppen bij houden wat dat betreft. En dus daarom zie ik altijd achterom natuurlijk. Ja, ja. Hier is nog een beetje strijd van de Jouwer of Lemmer, die het in het begin van de wedstrijd nog wel in de buurt weer. Ja, tuurlijk. Daar hebben we in het begin natuurlijk wel redelijk maar vochten. Maar ja, wij doen het gewoon echt heel lekker. En ja, dan is het gewoon een genot om het skip te zien en met deze bemanning. Dus dat is fantastisch. Hartstikke bedankt en geniet van deze prachtige DAIU-winning. Te redden DAIU-winning voor Sietse Brouwer en de Gerben Vermaan en bemanning van Cels van het Jereveen. Dat wie een hele gelukkige Sietse Brouwer. Mooi die blitzkip daar onboord. Maar wij concentreren ons nou even op de rest van de finish. Want de wordt finishen nou. Dus Ljouwert en Grauw. Beide komen ze op die finishlinie aan. Maar beide vanuit de Noorderhoek. Dus nu ik zet me hield op Ljouwert. Want die had... Dan... nou, ik heb het verdelen. Maar die had die slag daarna het woude gemaal maken. En die komt volle hege uit. En die luidt op bakboord ik nog op bakboord. Ja, Ljouwert zul hier tweede worden en Grauw treden. Dadelijk, ik weer eventjes nooit dat klassement. Want dan komt Grauw op 22,9 punten en Ljouwert op 23. Ja. Het zie je de verschil. En mooi nog 3 wedstrijden te gaan. Is alles nog mogelijk, hè? Voor deze skippers. Ja, voest omheen bij Pieter-Jan Posma. Die hem te pakken. Het scootje Ron Joertwol. Ja, voor hun is dit mooi. Dit is echt Willem Eger van de Monnik een beetje van, nou ja, nog net teleurgesteld. Maar van, nou ja, we weten het net echt. Maar, en daar is het schot voor Grauw. Grauw treden. En daar is er weer even nooit denken over hoe krijgen we die startjes nou weer waarom, zoals we het in het verliezen altijd deden. Want ja, we zeggen het oorstoor ze gewoon mooi, hè? Ja. Njogende uit de start. Ja. En dan een strijden finishje, dat is heel knap. En waar komt er dan dadelijk als vierde? Wordt dat de Lemmer of wordt dat Akram? Dat is ik nog spannend. Die lees ik heel dicht bij elkaar. En krijg ze als bij Ljouwert en Grauw komen ze uit de verschillende hoeken bij. Die ene van oude polder, die ik kan horen van oude gemaal. Waar nee, ze gaan al door de wind. Ze gaan al door de wind. Het is maar door de wind. Dan kennen ze dan de lijn aan. Want dat is ik maar de vraag. Het is... Akram gaat door de wind. En gaat maar een opzetterke dan. En Lemmer gaat ik maar een opzetten. En gooien ze de kop in de wind. Lemmer heeft volle ik denk Akram. Nou, ik denk Lemmer. Deze is wel voor de podcast. We zijn wel net maar elkaar. Maar dit is zo moeilijk te zien. Akram of Lemmer. Maar in elk geval heel schot op schot. En dan... Starem erachter. Zuidwesthoeken. Pieter Meter toch een hele goeie wedstrijdschild. En de Zuidwesthoeken. Ik werd mooi in de kopgroep. En je zeggen we eens, ze hebben wat ophellen, die Jousters, maar ja, Sander. Die hebben toch, toch gewoon een beetje de verliezer van Joerts. Kom op 21,8 punten.
wel het tweede plak in het... Nee, ik denk dat Jenne Wout nog krijgt hadden. Ging het een beetje van nou werd ze op finishje dadelijk. De jouwer in elk geval nou eens Sander over de streep. De tinkbeeldige streep. Ja, waar wordt er dan? 8. Is dat lang waar? Ja, die had je het goed strijden. Ja, die doet het heel best. Andries Brouwer, de nieuwe skipper, zijn eerste hier. Dat is altijd fijn om een goede dag te zien. Ze wil even zien hoe ze prikken hem omheen, door de wind. Prima wedstrijd. Ja. Ik wil even de voest omheen. Alweer Scott, dat weer voor Jenne Wout. Ja, en dat, dan is Jenne Wout als negende eindige. En die komt op 21,3 punten. Dan staan die tweede. En de jouwer treden. Maar dan kan het oranje wimpeltje eronder waar geknoopt worden. Bij Jenne Wout. Ontnoot dat de klassementsleider. Ja, die mag hem weer Oerjan. Het weer een nieuwe leider. Die mag hem Oerjan ons Sietse Brouwer. Als je weer de laatste scootjes op de finish aankomen. Ja. Links Huzum. Rugs wat zijn. Drachten is al finishen. Die als zit op het het 10e. ja. En dan zal Huzum half de worden. half de worden. Wat zijn 12e. En dan hebben we alleen nog de hele mannen. Hele mannen. Die is Oudzaken nooit de laatste plak. Dat is in dat laatste rekje bad. Oh, daar komt de hele mannen nog gewoon. Nou, zo is het maar. Huzum. Hele mannen. Liek het mij zat daar. En wat zijn? Dat is toch wat zijn. Toch wat zijn als laatste. Ja, dat wilde ik net. Maar de man van wat zijn, dat slag het gewoon net dit hier. Ja, dan is het toch Lemmer wat vierde worden is en Akram vijfde krijgen we terug. Krijg je dat terug? Ja. Oh. En, want op het trek en trace zeggen te correct hoor zo uit, maar op het startskip zullen ze dat weten, ja, het finishskip dus. Daar wordt het al een keer goed bijhouden. En daar kennen ze het heel goed zien. Dat kennen wij zelfs net. Wij moeten het wel maar de beelden. Ja, en dan een virtuele lijn loeken en dan maar zien van wanneer komt die opstekken de roer heen. Nou, dan ben je al hier binnen. En dan hebben we hier de leider. Ik heb dan een volgwaarder. 1 Jervin, 2 Ljouwert, 3 Grauw, 4 Lemmer, 5 Akrum, 6 Zuidwesthoeken, 7 de Jouwer, 8 Langwaar, 9 Jennewoud, 10 Drachten, 11 Huzum, 12 de hele mannen, 13 wat zijn. Dat weer de eerste wedstrijd hier op een Lemmer in een Lemsterbij. We krijgen er nog 2 morgen. Om alle voren dan beginnen we alweer. Maar de inhaalwedstrijd wordt het dan van Starem. Bedankt voor het zien en voor het harkje. En wij een heel soort zin in morgen. Als we dan best een mooie wedstrijd krijgen. Nou, dan ben wij heel tevreden, Nilke. Zeker, en we beginnen nog wel hoe naar in de Boer. Ja, en die heeft met Jeroen de Voes. En volgens een hele goede analyse denk ik van wat zij zien en zij had vandaag de boppendek zien. Ja. Jere, wat zij ervan vinden, naar de reclame. Goeie, op het wetter ben ik gek op wien. En Rijn, doch maar net zo volle. We beginnen geheipen! Nu zit ik lekker warm in mijn droeg. Terug Kunststof Casino van KKFH op het Jereveen. Verdikke me, dat hier ik wel wat minder kind. Kunststof Casino van KKFH. Een Fries product. Dat is wel zo hoffelijk. Je krijgt gratis hoorn onder mij 31 augustus bij ons van Casino. Tijd voor een nieuwe outfit? Kom dan naar nieuwnieuw.com Herenmode in Dronrijp. Herenmode van bekende merken, 3 koopavonden en parkeren voor de deur. Nieuwnieuw.com, de aanbieder van herenmode. Op safari in het eigen Friesland. Friesland is heel biodivers en dat willen we graag zo houden. Maar dit is een invasieve exoot, grote waternavel. Gelukkig kan ik hem melden met de SIEF-app. Help je de Friese natuur door invasieve planten te spotten met de SIEF-app.
Het is sale bij nieuwnieuw.com Herenmode. 40, 50 en 60% korting op de zomercollectie. Nieuwnieuw.com, de aanbieder van herenmode. Oh, wat een klapper. Oh. We zullen wat nice man. Op alle wedstrijddagen van het SKS-kampioenschap komen wij bij de Omroep Friesland Scootje podcast. En de meesten die zeggen nou al, oh, wat een klapper. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Welkom waarom hier op de Lemsterbaai. Het is een hattrick voor de Gerben van Manen. 3 keer een dooi-overwinning voor de ploeg van Sietse Brouwer. Ja, Jeroen de Vos. Hoe belangrijk is deze slag voor Heerenveen? Nou, sowieso 3 keer achter elkaar winnen. Daar word je super vrolijk van. En ja, ik bedoel, we hadden het net over zenuwen. Nou, je hebt ook de omgekeerde zenuwen. Nou, dat is dit. Dit jouwt een boost? Ja, die nemen ze mee naar morgen. Dus ja, dan ben je gewoon in een winning mood op een gegeven moment. Hartstikke mooi. Ze begonnen natuurlijk als twadde, maar vlak achter Jenne Woord liet het volledig lezen. En nu hadden ze, dat ze was niks op de kaart bij het algemeen klassement. Ze hebben nou echt een gat. Ze hebben nou wel een gat, ja. Ja, er moeten er nog 3. Ik bedoel, gaten kunnen weer omdraaien, maar ja, supergoed gedaan. En ze liepen heel erg hard. Vooral voor de wind maakt het verschil. Ja. Laten we beginnen bij de start. Want er binnen een paar dingen niet opvallen. De dramatische start van Grauw, ja, dat ben we haast wend. Nou, ze hadden niet zozeer een dramatische start. Ze zaten heel goed op een lijn. Kijk, wat je eigenlijk heel vaak ziet bij deze afgelopen week, is dat het bij het startschip is het wat rustig. Dan zit alles op een kluit. En dan onderin zit er weer heel veel ruimte. Dat was vandaag ook zo. En Grauw zat helemaal onderin. Heerenveen zat daar iets boven. En zij hadden allebei een hele goede start op snelheid, alle ruimte. En vervolgens, op een gegeven moment komt er een punt dat je overstag moet. Dat lukte Heerenveen. Die komt voor het kakje langs. En waarom slag je dat bij Grauw dan net? Nou, weet ik eigenlijk niet. Want op dat moment liepen ze dus blijkbaar niet de hoogte. Terwijl meestal als je met snelheid start, dan heb je altijd meer hoogte. Zeker in het begin maak je dan meer hoogte dan iemand die dat niet heeft. En later in de wedstrijd zeilen ze helemaal naar voren. Dus ze hadden het schip wel aan de praat, alleen even dat stukje uit de start net niet. Dus de start was wel goed, maar het eerste kruisraak niet, zo zou ik het zeggen. Ja. Nou ja, goed, uiteindelijk vind ik het toch wel weer heel knap van Douwe Visser dat ze dan toch weer helemaal naar voren te komen. Je ziet ook gewoon dat een schip als Heerenveen en Grauw, die zeilen heel netjes. Als je hun manoeuvres ziet maken en rond de tonnen ziet gaan en de loet erin en grijpen, super, dan laten ze niks liggen. En er zijn zoveel schepen die varen met kilometers om de ton heen en onderhalen onderin dat je denkt, waar zit je? Dat doen zij super netjes, dus daar pakken ze ook iedere manoeuvre, iedere boeironde, pakken ze daar gewoon meters. En aan het eind van de wedstrijd telt dat op. Ja, maar goed, Grauw, ja, ze hebben dan een beetje pech, maar als Grauw echt die stad een beetje wat beter onder controle krijgt. Dan hebben ze een goede strijd met Heerenveen, denk ik. Ja. Want Heerenveen, ja, het op een gegeven moment, het was nog even spannend, maar Jouwer, hè, want Jouwer lei hier een goede stad, lei twadde. Dan wie er even een bakboot-stuurboot situatie hier bij de Boppense Tonnen. Ja, wat gebeurde daar precies? Want daar liet Jouwer het lezen. Ja, je hebt hier een stuurboordronding. Dus als je op stuurboord vaart, heb je geen voorrang. Dus heel veel schepen komen over bakboord aan. En, dan moet ik het goed zeggen, Jouwer lag over bakboord, maar konden niet om de boei heen draaien. Ze lagen een aantal lengtes van de boei af. En ze moesten ook nog wat hoogte maken. Toen kwam Heerenveen er achterlangs. Want die moest voor ze uitwijken, gaat overstag. Maar dan weet je, de volgende keer dat je elkaar ontmoet, is het andersom. Heeft Heerenveen bakboord en Jouwer stuurboord. Dat hebben ze eigenlijk laten gebeuren, denk ik. Wat ze hadden moeten doen, in mijn visie, is meedraaien met Heerenveen. En dan zet je hem klem. Dan kan hij niet overstag. En dan bepaal jij van, oké, nu kan ik de boei aan en dan ga jij weg. En dan moet hij achter je aan. Ja, maar dat is natuurlijk in een split second moet je dat beslissen, lijkt het mij. Ja, maar dat zijn wel scenario's die iedere wedstrijd voorkomen en die je moet herkennen. Het is een beetje als schaken. Je ziet het gebeuren en je weet als ik nu dit doe, dan de volgende keer heeft hij de bakboord. Dan moet ik mee.
En soms lukt dat niet, dat is onder je vandaan zeilen, maar ik had het in ieder geval geprobeerd. Zeker. We pakken de dijuitslag er even bij. De dijuitslag die hebben we nou op kaart. Jongens, dit is de dijuitslag. Heerenveen wint dus heel knap voor de tweede keer op Riegen. Dan komt Ljouwert op het, het is eigenlijk het thuiswetter, hè? Dat mooi was zeggen, in elk geval het organiserend comité Ljouwert. En dan komt Grauw en dan tocht ik dat Akkerum toch nog vierde worden is en Lemmer nou naar het vijfde plak. Dan komt de Zuidwesthoeken op 6. De Jouwer, dus we hebben omzakken naar Plakzoon. Dan Langwar, Jochen, Jennevoort, Tsien, Drachten, Olve, Huzum. Dan de hele mannen en Hielnol onderhoorn wordt zijn. Ja, is er nog meer iets wat echt opvalt om deze wedstrijd? Nou, het viel mij op dat Leeuwarden gewoon mooi naar voren zeilde. En dat is het water hiervoor. Het is ruim water. Hè? Dus een schip waar als je hard vaart en je vaart de goede kant op. En dat kunnen ze dus wel. Voeren ze hartstikke mooi naar voren. En die voeren ook hard. Ja. En dat mij de orde zwudden. Ja, precies. Ja, nou ja, wat we vanochtend al zeiden, of begin. Hopelijk nemen ze dat niet mee. Dat is niet een goed gevoel. We moeten zware wisselen. Gewoon lekker zeilen. Nou, dat hebben ze gedaan. Dus dat is mooi. Ja, oud en vertrouwd. De Zuidwesthoek die zeilt gewoon hard nu. En als je ze ziet zeilen, ze hebben niet de helling van andere schepen. Dus ze zeilen heel, heel mooi rechtop. En daarmee ook hard. Dus die kwam ook goed uit de verf vandaag. Goed zo. Wij gaan naar de kaart nog een keer naar het algemeen klassement. En dan zorgen we dus dat het enorme got toch wel wat nou Heerenveen maar de Gerben van Manen slijn heeft. Want Heerenveen had nou 14 punt zo'n. Dan Jennevoort. We hebben dus een nieuwe klassementsleider. Jennevoort. Die wierde klassementsleider, maar nou net meer. Dit is hun minste wedstrijd. Zij komen op 21,2. En dan komt Jouweren mooi 21,8. Ja, de verschillen binnen Leeds. Op waar 6 toon nooit in yield? Nou ja, morgen zeilen ze hier weer. Twee keer, ja. Ongeveer dezelfde wind. Ik had hem vanochtend ook al genoemd. Toevallig vat ik goed, maar ik denk dat ze morgen weer heel goed zitten hier. Heerenveen? Ja. En Grauw? Goed starten. Goed starten. Lid dat een tip wijzen, Douwe Visser en Tammo Oosterhof, de adviseur. Dat hoef je me niet te vertellen, maar de start was goed. Ze konden niet wegkomen. Dat was het probleem. Dat is altijd de uitdaging als je onderin start. Dat is de afweging die je maakt. Ja, ik heb daar een goede start. Daar zit de ruimte. De lijn ligt misschien ook wat hoger daar. Allemaal hartstikke mooi. Maar je moet op een gegeven moment ree. Dat weet je ook. Dat weet hij ook. Maar daar maak je de afweging in van ja, ik denk dat het wel lukt. Het lukte Heerenveen wel, Grauw net niet. Oké, dankjewel Jeroen. We zullen eerst nog een podcast opnemen. Die komt Joen Ek online. Oh, wat een klapper. Zullen we alles nog eventjes nijbeskoog. Je mooi Jeroen de Vos en Geertje de Vries. Nou, Azen, je gliek naar dit programma. Kun je zien naar het Keersen, de Freule Partij, de jongenspartij in Wommels. En morgen, let op, er wordt het twakke zield. En dan beginnen wij dus echt jedder. En dan hebben we de uitvoering al om kwartier voor Olven. Dus monier, kwartier voor Olven. Hier weer op de Lemsterbij. Dan ben we er gewoon bij. Bij die hele belangrijke wedstrijden hier van het SKS-kampioenschap 2024. Maar dit is in elk geval de hattrick van Sietse Brouwer. 3 keer een thuisoefening op Riegen. En misschien komt er nog wel iets heel moois aan voor de Gerben van Manen. Ontmoen. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rasma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Oh, wat een klapper. Oh. We zullen wat nice doen. Op alle wedstrijddagen van het SKS-kampioenschap komen wij bij de Omroep Friesland Scootje podcast. En de meesten die zeggen nou al, oh, wat een klapper.